Het is heel simpel, maar Heeft hij die bakkenbanen nog of niet? Nou? Ja, volgens mij wel. En hij had nog wat langer hier en hij had altijd een hoed op nou, hè? Oh. Kist C60 Wick? Ja, maar dat moet meer minder. Nee? Nee. Hij zit er iets van de mand vallen, hè, kwartling. Ja? Ja, dat hele verhaal van hem klopt net. Nee? Zijn levensverhaal net. Oh. Nee. Wat stem jij? Ja, gewoon omdat ik dat leuk vind. Nou kan eerst een intermezzootje. Dat hier. Op een of andere manier vind ik dat gewoon heel mooi. Ja. En ik vind het muzikaal ook heel mooi, omdat het zo... Ja. Hij had ik nummers die ik net draaien kan, gewoon omdat dat dan te bot gaat of zo. Ik ga een keer een verzamelen. Ik vind, dat is eigenlijk ik zijn bekendste, Like a Hurricane. En dan de originele, de gitaarversies, zeg maar. Die vind ik, daar vind ik die twee gitaarsolos vind ik zo mooi. Dat ik die eigenlijk gewoon net als ik die cd gewoon draai Ja. en dat nummer komt vlak op moer. Ja. Omdat ik daar kijk ik net gewoon terug in of Nee. zo, weet je wel. Dan heb ik dat, en soms dan heb ik daar gewoon geen zin in. God, dan Nee. snijdt me dat zo Ja. wordt er doorheen en dan sla maar roer. Ja, omdat het toch allemaal niet doet. Ja. Ja. Ik zit even in een jaar laten, gewoon om best een heel lang kennen leren maar. Ja. En van de andere hoek, van de rustige hoek. Dat hij ik zulke mooie dingen in had. Ik heb een hele mooie tekst. Gaat wel over jou en mij. En over wie ook maar nog niet compleet is in zijn leven. Turning the pages in this old book seems familiar. Might be worth a second look. Wrapping up dope in a paper bag, talking to yourself, taking a drag. Were you kidding with what you say? Doesn't matter, I never hear it anyway. Gotta get past the negative thing. Lawyers in business, get what you bring. No one's sorry, you did it yourself. It's time to relax now and then give it hell. Someday you'll find what you're looking for. Someday you'll find what you're looking for. You didn't bet on the Dodgers to beat the Giants, and David came over. Now you gotta pay up. Didn't count on that. Gee, half the money's gone. The month is still young. Where are you gonna go now? Things are closing in. Gotta trust someone. Ja, ik ga helemaal niks om, hè. dit. Someone you trust. Ja, wat leuk. Steek eens lekker kaarsjes aan, hè. Trek er zo'n zak omheen. Ja. Nou ja. Can't go to your friends. Maar we zitten vol in de achter. Someday you'll find Nou ja, dat is Neil Young. what you're looking for. Ja, dit is een heel mooi nummer. Ja, vind ik, hij had echt serieus wel 100 mooie versjes gemaakt. Ja? Ja, ja, Dus een goede verzamel-cd van een miljoen kopen is een Ja. goede investering. ja, ja, ja. Decade. Decade is een dubbel album. Wat een... ja, intussen kan ik al wat 20 jaar dus alle recentere is er wel niet meer. Maar Nee. dat is wel een mooie startverzamelalbum. Oké. En Freedom. Dat is net verzamel, maar dat is gewoon een fantastisch mooi album. Ja. Ja, ja. Ja. Het is toch gek, hè? Hoe, nou ja, dat
dat je toch wel... het is nooit mijn bedoeling geweest om zo terug te vallen op zangers zoals John Lennon of Nee. Neil Young of Nina Simone. Maar dat het toch op een gegeven moment... dat je daar toch toe belandde eigenlijk. Terwijl ik heel hyper van muziek ben of zo. Ja. Maar voor de Ik vind juist... langdurige... Ik ga je niks meer mee dit erop dat er nou langs de boeien net meer is. En dat al naar de Beatles en naar John Lennon en zo. Of Bob Dylan. Ik ga niks met Bob Dylan. Ik ben de enige Nederlander die Bob Dylan net leuk vindt. Maar dat vind ik echt afvreselijk. Maar ik vind juist het mooie die combi. Want ik hou ook wel van dance en ik hou ook wel van klassiek. Ja. Maar op een of andere manier inderdaad kom je soms bij oude helden waarom. Ja. En de combinatie van die twee vind ik mooi. Ik zou net graag alleen nog maar in oude helden heengebrouwen willen. Maar zo nou en dan is het toch wel heel fijn. Ja. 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 Ja, leuk dat er ook nog zoveel valt te ontdekken eigenlijk in de muziek. Dat ik er eigenlijk zo weinig nog van weet. Dat vind ik, best het niet zo Netflix hier, de zegeningen van Spotify. En daarvoor winnen we tenminste ik, Ja. en heel veel mensen er ook aan downloaden via LimeWire en zo. Ja. Er is bij mij een enorme catalogus van muziek hier en daar terug. Want vroeger dan dacht het van, misschien vind ik die nieuwe plaat van Bruce Springsteen wel leuk. Dan ging je naar de platenzaak Ja. en dan ging je maar zo'n koptelefoon harken. Ja. En dan zie je snel dat de lust erin, want het weer een hele belangrijke aankoop die Ja. zwang is. En het kost wel 24 goenen. Dus er moeten minstens 6 nummers op staan die je echt wel leuk vindt. En dan kocht het dus die plaat van Bruce Springsteen. Maar even sneupen en zo, maar dat wie er net bij. En Nee. nou is het volle makkelijker gewoon wat sneupen, zeg maar, in die enorme muziekcatalogus. Ja, en wat ik bij Stromae, die ben ik pas ik echt leuk in vinden toen ik zijn liveconcerten op YouTube zeg. Ja, Want Ja. dan komt er eigenlijk achter wat voor allround artiest het is. Ja. Ja. Met zijn optreden en performance en Ja. al die dingen. ja, Die muziek begon voor mij, en als ik die muziek nou luister, herinner ik dit concert dat hij erbij joeg en Ja. het optreden. ja, Dat is zo geen leven eigenlijk. ja. Ja, dat is dan. Je hing natuurlijk vroeger voor MTV. Mhm. Van nou, wij dan net, want we gingen in 2 aan het rijden. Op zwarte haan, die geen kabel? Nee. Nee? Dat hoor ik. Nee. Maar, Nee. Dus toen ik op kermis ging wennen, toen dacht ik, nou ik al die soapseries en zo. Die gingen Ja. we natuurlijk nooit zien. Nee. Toen dacht ik, nou, die soapseries al eens zien. Ja, na 4 of 5 afleveringen denk ik, Is nou, dat wel er klaar, gebeurt helemaal niks. verrassend, er gebeurt niks. Nee. Ja. Nee, maar hij heeft echt het idee, dat Ja. moet ik hier zien, want dan Ja. kan ik mooi praten. Ja, ja, ja. Ja, maar dat ik zien voordeel niet, dat is dan nog maar 1, 2 en 3 is. Want die er zijn nog een paar goede cultuurprogramma's en dat is juist sneller nou, als Ja. minder zenders is. Ja. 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 Want zij heb ik eigenlijk de cultuur moeten ontdekken. Maar ja, op Snijne Media, hier is Hart en Mem visite en dan zitten ze in de Snijnse kamer. En dan zeg ik stiekem naar VPRO, Hanneke Groenteman met de plantage. Ja? Ja, Ja. dat vond ik wel interessant. Ja. Vind je hem streng christelijk of net? Nou, Of niet wel s'nachts naar de kerk en zo. En de Bijbel lezen en dergelijke. En net echt het VPRO'sje of zo, dat mocht dan echt net. Kotenbier ik net? Nee, Nee? nee, ik heb heel stuk opvoeding mis Ja. daarin. Maar, Dat weet je, dat is de VPRO-programma volgens mij, wat is Harteman die wil waarderen. en die mocht VPRO, dat kon zien. eigenlijk net, maar Ja. Kotenbier, dat Ja? weer de uitzondering. Ja, ja, ja. Nee, dat mochten we hebben. Ik kan me net herinneren dat wij dat hebben, John. Dus. Ja. Klein huis op een prairie, hè? Ja.
ja. Oh, god, ja. En, nou ja... En ik lid van de EO? De EO visie alle weken in de Nou, visie hier te op een denken. gegeven moment wie ik zelf... EO is... Ze wij weer hervormd en we wenden in een gereformeerd dorp. Dus, en al mijn vriendinnen gingen naar de... nou ja, dus het dorp, die gingen al naar de gereformeerde jongerenvereniging. Mhm. En daar ben ik toen ik me bij ging. Mhm. En daar hingen we volgens mij... De EO hier een jongerenblad. Ik weet niet meer hoe dat jongerenblad hier, maar Weet ik niet. daar ben ik toen een tijdje lid van geweest. Ja, ja. Maar, Ja. ja. Maar nu niet meer. Nou ja, ik ken niks in geloof of zo, maar ik ken net... Was het gewoon, staat er gewoon wat voortsleten litten of was het bewust met kap dan? Of met Bert van Leeuwen Bewust. dat, of met Bert van Leeuwen dat als een uurtijd mij. Is dat een kwestie nog? Nee. Nee? Nee, maar als je wees dus, nou, ze hebben wel steeds maar stem op CDA en zo. Ik weet niet of ik dat maar zeggen, maar ik hoor dat er heel veel vanuit norm en plichtbesef door je bepaalde houdingen. Ja. En voor mij wie het op dat moment, op een gegeven moment, dat ik dacht, ja, maar ik steen er helemaal net achter. Ja. Maar het was dus wel een dingetje dat ik niet op het CDA stemde. Ja? Ja, dat was Ja. net, Nee. dat was net makkelijk. Nou, Nee. dus Beppe. Wij komen ook uit echt CDA-nest. En wat er dan verkiezingen was winnen. Dan gingen dan altijd nog eens Paak en Beppe daar. Of dan gingen we zelfs alle weken heen. En dan in de verkiezingen werd zei Beppe, we hebben gewonnen, hè? Dan ging ik wel blij van nu dat iedereen CDA stemde. hè? Ja. Nou, dat was wel eigenlijk in die periode... Nou, toen ik voor eerst heb ik, als het 18 bent, dan mag je stemmen. Dus dan, dan stemt maar wat eigenlijk. Dat weer nog CDA is, of dan voor de rest dan niet meer? Volgens mij heb ik het verdrongen wat ik als eerste gestemd heb. Want ik weet wel dat ik een keer thuis kwam en dat ik een keer verteld hier dat ik naar de PvdA hier stemt. Ja. En daarvoor heb ik altijd op GroenLinks gestemd. Want toen heb ik een keertje op PvdA gestemd. En toen, die Reen of Sasshuis heet. Ik weet net dat hij het zo zei. Ja, die weer boer, dus die kon net door zijn CDA stemmen. Ja. Met een hele kleine uitloop naar VVD. Ja. Maar elke boer weer natuurlijk CDA. Ja, maar ik heb dus... En toen ik op het TU zit, op de universiteit, ben ik begonnen met onderzoek naar mijn oerpaken. Daar wie niks zo bekend. Nee. En niet ik architect wie. Ja. Ik ben heel erg op zoek naar... al mijn oomkes en tantes waren eigenlijk boer. En ik ben heel erg op zoek naar waar mijn drijf uitkwam. En waar die creativiteit ik voortkwam en zo. En dus met me zo van ja, maar dat is van mijn paken. Ja. Dus ik ben heel benieuwd, wat heeft die man dan dienen? Nou, dat wie eigenlijk net zo heel makkelijk te vinden. En dus ik heb alle familieleden een brieven schreven van, nou, ken je me? Maar als dat maar googelt, oerpaken, Jukema, dan kan het nergens? Hoekstra, nee, dat Nee? wie gewoon... dat is 2000 waar we over praten. Ja, oké, hè. maar die Dus- is ik net ergens in archieven of letter publicaties van de Jafkamer of zo. Nee. Dat weer Peter Cascaro wist wel wat. Hier ook wel een paar dingen. En ziet ze, die destijds directeur wie van het Fries Scheepvaartmuseum hier wel wat. Ja, ziet ze ten Hoeve. Ter Hoeve. Ja. En dus daar weer er wel overal wel wat linkjes. Maar de grote lijn moest ik echt vinden, terug echt onderzoek te doen. En nou, dan kwam ik er achter, want heel veel familieleden wisten wel wat voor man het weer. Nou, dat hij van de anti-revolutionaire partij Ja, of de zo. AP. En, De gereformeerde hele gereformeerd. poort van het Ja. CDA, zeg maar. Ja, en dat ik een mannenbroeder weer. En al die terminologie, daar hield ik nog nooit van jet. Maar Dus- de kwam je hem hard mee net mooi dan? Nee, dat wist ik net. Nou, en toen ben ik er naar onderzoek gedaan. Nou, wat is die ARP dan? En dat weer natuurlijk ook in die periode van Troelstra. En als tegenhanger daar. Troelstra weer SRP. Ja, SCP. Maar nou ja,
Maar als je dat dan leest in de geschiedenisboeken, dan begint dat in één keer te leven. Ja. Omdat je iemand hebt die voor die moet gaan leven. Omdat je er nieuwsgierig naar bent. Ja. En dan begint die geschiedenis ik heel leuk te vinden. En juist die periode 100 jaar geleden, daar ben ik later heel veel gaan lezen en zo. En Hilke Speerstra schreef ik een hele prot in die periode. De Oerpolder, in het Heidenskip is er ook geschreven. Dat ben gewoon hele interessante boeken om te weten hoe ziet Friesland toen in elkaar. En terug hem ben ik heel oors naar architectuur gaan nadenken. Want op het TU ben je alleen nog maar bezig met grote namen zoals Bella of Basel of Rietveld. En de gewone man, de gewone architect, hoe de gewone architect als dorpstimmerman of aannemer begon en dan daarnaast architectuurbedrijf en hoe hij aan zijn opdrachten kwam, dat leest net. Nee? Maar uiteindelijk, als je begint als architect en dan zet een bordje door van ik ben architect, denk ik Stjukema, dan komt er echt net een opdracht op die haar. Dus dan moet je wel leren van. En dat heb ik van hem al geleerd. Van hoe stist in de maatschappij, hoe mooi de mening hebben. Hij zwaar ik van zijn eigen opdrachten. Ja. Totdat hij wetenschappen oprichtte en dergelijke. Hij is 2 keer failliet gegaan. Ja. Dat heb ik al in het onderzoek heb ik dat ontdekt. Dus hij is heel inspirerend voor mij geweest. Ja. Maar ik wil weer het gesteld van hoe mannenbroeder hij weer. Ja. Ja, dat dacht ik, daar heb ik geen raakvlakken mee. Nee. Dus dat is wel. Maar in die tijd, en het is nog steeds zo, is het heel belangrijk is. Totdat hij gereformeerd weer in die schoolstrijd weer was, heeft hij gereformeerde scholen gebouwd, heeft hij gereformeerde kerken uitbreid. En zo kwam hij ook gewoon opdrachten omdat hij uitgesproken wie en wat hij deed. Maar sluit hem zelf ook uit van heel soort opdrachten, omdat er uitgesproken weer. Ja. Een socialistische club zullen hem net vrede houden. Nee. En de katholieken misschien ook niet. Nee. Nou, dan ben ik blij dat we dat niet zo sterk meer hebben. En dat vind ik wel heel leuk in mijn stichting van Feel the Night. Er zit een echte VVD'er en een echte grote PvdA, Noord-gedeputeerde. En er zit van alles er ook in. Een echte ChristenUnie persoon en alles zit er ook in. En dat vond ik wel heel belangrijk. Dat Feel the Night net een GroenLinks of Greenpeace platform worden. Maar juist en niet politiek. Het is niet een politiek statement. Het maar de schoonheid van de nacht te maken. En dat hoeft net vanuit een bepaalde geloofsovertuiging of politieke overtuiging te wezen. Ik vind die neutraliteit ook wel heel erg fijn. Ja. Maar de vraag wie Hast je bewust dat lijstje erop knipt, of is dat gewoon wat door de vingers voortgleden? Ik ben nog lid van de kerken volgens mij. Ja. Oké. Dat is. Maar dan mag dat even opzieken. Nou, ziek je in je moet je aanmelden, hè? En dat is nooit niet in. Nee. En is dat een lijntje wat je in stand wil houden, of is het? Dat is niet. Ja, ik eigenlijk niet bewust of zo. Dat heb ik dan nooit in. Nee. Ja, ik ben in ook in Mantrum en dat is een ontzettend leuk liberaal dorp. Ja, totaal niet gereformeerd. Nee, of hervormd of Wij zijn koster in Rieën. Ja? En wist je waarom? Nee. Omdat ik hier in Ien vinden kon die naar het kerken ging. Ja? En wij ik net, maar wij werden in nooit het kerken. Ja. Dus nou, toen kwamen ze maar bij u en het eerste wat wij zeiden van wij zijn helemaal net van je kerken, überhaupt net van het kerken. En nee, maar dat is geen bezwier, want we hebben hier rond ziekenhuis in het en dat is geen in. Maar we hebben dit kerken nou van Broek dan? Wat Jensen nog wel. Nog steeds? Ja, en wie komt er dan naar die Jensen? Nou, het is hoe neemt dat? Een kerkelijke gemeente van Jochelietse dwarpjes. Die vormen met z'n allen één gemeente. Ja. En al die Lietse kutdwarpjes, buurs, Rieën, Pijns, Zwijns, Kingen, Slappeterp en Dwaaien en Skalsen en Boer en nou ja, die dwak.
En dus die mensen die komen uit die hele cirkel. Ja. Ik ben net zo vol mee, hè. Ik ben een man of 50 of zo. En alle keer 60-plussers. En, maar die horen daar ben nog wel een paar van die, nou ja, zeg maar, christelijke dwarpen. Dus daar komt het volk bij en hier niks. Nee. Maar ze circuleren hoe die kerken gaan ze het eerst. Dus die ene snijden in die kerk, de andere snijden in die kerk. En dus ze nou dan in Rie, net elke snij. Maar dan komen dus die mensen van al die oren, die komen dan naar Rie, maar er zit nooit een Rie ertussen. Echt niemand. Nee. Echt serieus niks. Ik ben de enige uit Rie die dan op het achterste bankje zit. Ja? Ja. Dus de gist wel naar het jerketje staan? Ja, maar dat is eigenlijk, ja, ik ben echt overtuigd atheïst. Dus ik zit er totaal net omdat ik, hoewel ik ook even mee opvoed ben, dus ik herken het al gewoon en ik vind het op zich ook wel een interessant onderwerp. Maar ik geloof er echt helemaal niks meer van. Maar dus het is een soort, ik kom op praktisch, zo. Ik zet maar eens koffie van die lui en ik liet de klok en ik zet de kachel om. Ja. En dan begint het dienst en dan ren ik even maar erin. Maar wel een leuk baantje eigenlijk. Ik vind dat heel erg leuk, want ik vind het sfeer boet niet eens om is leuk. Om op een sneu midden in die kerken, dan denk ik stafzoeken in de leili. En dat is lekker om in dat gebouw om te banjeren en die kloklieden, dat is heel dom, maar dat is gewoon leuk om in die kerken toe te staan of op bevrijdingsdag die vlag uit te hangen en daarboven. Weet je, ik vind het wel leuk. Het had een soort sfeer wat ik wel prettig vind. En is het een mooie kerk? Nee, nou ja, ik was een dwarpskerkje. Het had net iets meer dan gemiddeld moois. Nee. Maar en dan begint dus die dienst en dan ging ik er dus wel even mooi in en gewoon even, nou ja, zien dat alles te plak zit en dan ga ik alle lichten gewoon in en dan ben ik niks vergeten. En dan, voordat de preek begint, dan ging ik weer uit. Want ik hoor die preek net in. En dan ging ik tijdens de preek steek ik vast aan de wasje. En dan had ik de boel erop. Nou ja, en dan is het klaar. En dat is ook het leuke is, we hadden je wat verschillende in je verste dominee en wat horen verste gastdominees is maar. En die vinden het al je prima best. Maar er is één vrouw, een vrouwelijke dominee, die had er altijd weer moeite mee. Die had er moeite mee dat ik voor de preek de kerk uitging. Ja. En die komt altijd naar je oren en bij me. En die zei, wil je nou net eens één keer mijn preekje hebben? Oh, dat vind ik wel heel lief op zich. En dat mensen zo oprecht. En want die is zo oprecht in haar overtuiging dat ik iets mis, dat ik dat net heb. Het gaat helemaal niet om haar. Maar ze vindt zo bot dat ik mezelf iets onthoor, terug daar net bij te werden. En dan zeg ik van, ja, maar ik jij net bij de kudde, sorry. En het is, nou ja, nee, maar ik zou het jou zo gunnen dat je ik wat meer in aanraking kan. Weet je? Ja, dat vind ik wel heel leuk. Ik ken er wel naar jaren. Toen ik vroeger in de kerk zit, toen hiek ik al wel heel gauw van, ja, maar het verhaal dat klopt net. Hè? Hoe dat in elkaar ziet soms. En nou ja, maar daar moest je natuurlijk net over twijfelen of zo. En ik heb nou, mijn buurman is dominee West. En die preekt zo nou en dan nog wel eens. En laatst toen ben ik in boksen. Had ze nog wat drinken tussen haakjes? Nee. Was er nog wat haakjes? Dit komt nooit meer goed. Wat was te drinken? Ik heb nog één biertje kaart staan. Dat verwist ik mij dat ik net op die post, maar dat zoek ik gewoon niet tussen alle bieren op. Ja, nee, dat ik doe heel keurig. Ja, oké. Hier is mijn jouw bieren. Nee, ik heb nog een paar beetjes. Ja, nee, dat is prima. Maar die vinden we net lekker, hè? Nee. Ik net. Nee. Maar dan is dit wel niet de laatste. Ja, dat is helemaal goed. Ja. Maar er was een buurman die het dominee is, of wie? Ja. Andries Kobus. Dat is een beroemde dominee. Niet zo beroemd dat ik hem ken. Hij is een homoseksuele dominee. Oké. En hij zingt ook. En vroeger hield ik liturgische dans spreken. Ja.
Het is wel heel bijzonder. Hij is het heel erg voor de emancipatie van voor homoseksualiteit in Ja, de ja. kerk zorgt. Maar ik vond het heel leuk om zien preek te jaren. Ja? Want wat ik heel leuk vond in zien preek is dat het weer gewoon een soort met bezinning, maar net beslist maar God te mensen heeft. Gewoon meer van vragend stellend. Ja. En de hele sfeer ging net al in hoe God en Jezus en dergelijke. Ja. En dan kijk ik de waarde van het even stilstaan in een week. Want dat vind ik toch wel het hele leven vol. Al jaar maar terug en terug en terug. En nou ja, ik wil zelfs op snijden terug het Fries Dagblad bellen. Snap ik op Fries Dagblad. Dus dat het Fries Dagblad me zelfs op snijden bellen. Ja, dan komt dat net meer goed. Nee. Maar als dat nou en dan eens even stilstaan bij het leven, dan is dat wel goed, vind ik. Maar dan kun je moeten zeggen om dan. Ja. Dat keer toch ik gewoon terug maar Nina Simone op de bank zitten. Ja. En dat is eigenlijk, gaat dat net jipper? Nou ja, en ten tweede, zo'n tjerk als boksen. Ja, dat is gewoon een ongelooflijk mooie tjerk. Ja, hè? En dus, dat deed ik vroeger ook. Gewoon die interieurs gewoon helemaal bestuderen tijdens de kerkdienst. Ja. En wij hier in Sint-Anne, ik een fantastisch mooie kerk. Dus dat die van haar een kerk, die mooie koepel ding? Ja, dat is natuurlijk een heel mooi ding. Dat is een mooie kerk om net naar de preek te hoeven luisteren. Ja. Maar dan net een grote street was bij die eigenlijk wel. Bij mijn ouders bedoel je? Nee, bij die, gewoon om daar los van te komen. Nee. Bij jezelf. Nee, ik heb nooit de bewuste... Nee. Ik denk dat mijn ouders het wel jammer vinden. Dat niemand van hun ben eigenlijk actief nog in het kerk is. Of actief naar het kerk gaat. Maar ja, 10 verloren, hè. Dus uit de men ben wel altijd wiens ouderling of dat al, ja. Ja. De beste boeren winnen de beste ouderlingen, toch? Nou, ik weet niet precies hoe dat is. Dan wie is hij dat? Je had je net Heidse Holver daar of zo? Nee, Seerp Joekema. Ja, nee. Dat vind ik al wel... Ik heb wel van dus uit de man gekregen dat maatschappelijk besef. Dat ik dus zit in het bestuur van de Hienstenclub en dergelijke. Ik zit in een protte bestuur en ik ben eigenlijk een van de enige jonge vrouwen die bestuurlijke taken eigenlijk ook. Dus in Hoezen hier in 2006, zo? Ja, 8? ja, maar toen zit ik net in het bestuur, wie gewoon lid, maar ik heb... Maar het is wel een maatschappelijke functie. Ja, het was misschien ook wel voor je cv, dat weet ik niet, maar het is ook een maatschappelijke functie. Ja, en ik heb in het dwarsmeenschap heb ik 4 jaar hier zitten en ik zit nu in het bestuur van Wat en Design en ik heb zelf een bestuur natuurlijk, maar mijn stichting en dat komt eigenlijk heel erg van hoe het zijn hele leven in besturen zitten. Ja. Maar viel dat voor jou als een maatschappelijke plicht iets vervuld of had het echt zeg maar intrinsiek plezier hoor? Nou, ik vind wel... je hebt vaak een mening over dingen. En ik vind, als je een mening over dingen hebt, dan moet ik actief bestuurlijk ergens in gaan zitten. Want het is... Je kan wel altijd je mening lezen, maar als je er vervolgens niks mee doet, of andere mensen erop aanspreken, dan denk ik van nou, ik dan zelf. Het is moeilijk genoeg om besturen te formeren van clubben en dergelijke. Je kunt ook zeggen, die bestuursvorm, in ieder geval in het dwarpsgemeenschap, is misschien wel ouderwets. Ja, ik wil... Dat is bij ons in het dorp en dat vind ik heel mooi. Het is net meer verdienste, dus daarom doe ik het te zeggen. Hetzelfde verhaal, altijd moeilijk om mensen te vinden van het dorpsbelang. En nou, vader dat weet, wil je zelf natuurlijk ook vragen. En zeg maar, ik wil 6 keer vragen en ik kan 6 keer nee zijn.
eigenlijk baal ik daarvan, viel ik me daar wat lullig onder, want ik vind eigenlijk wel dat je wat warm had altijd een beetje kent. Zeker in Zandwarken, want je moet er iets bijdragen. Hoeveel mensen ben je er? 400. Ja. En, maar ik denk, ja, ik ga echt net elke maand of elke 2 weken vergadering over de hoenderstront op het haventerrein. Ja. Zo. Ik ken het net. En, maar dat waren eigenlijk, s'avonds in zijn volle plak, een steeds groter probleem. En toen had één man bij het dorp, dat systeem is net opblaast, maar die had zo'n van, we gingen volle meer gewoon projectmatig dingen doen. Dus bij ons leefde op een gegeven moment heel sterk. We woonden een fietspaad had tussen Rieën en Belsum, omdat het een heel onveilig dikje is en ik ging nog eens kwal bij jongens. En die vregen mij toen ik van Bart was ik een mooi was een soort werkgroepje. Ja. Ik denk, hey, dat is leuk, want dan heb je gewoon een heel concreet doel. Ja. En je weet het kost 1 jaar of 2 jaar of 3 jaar, maar dan is het clear. Ja. En dat wie ik zo. Binnen 3 jaar of zo laai dat fietspaad, dat is wij al gebliezen en leuk. En je wordt geselecteerd en je krijgt voor zo'n taak op basis van je kwaliteiten. Ja. Dus ik die PR-dingen en zo. En ik hoef verder andere dingen, hoor ik minder druk op de maken. En vervolgens het fietspaardleider en we gingen eigenlijk voortrechts het volgende project dingen. Ja. Maar dan is het project, en dat is een volle plezierige manier om als in een woord langlopende bestuurssituatie. Ik vond dwarsmeenskip een van de dreigste besturen waar ik in heb zitten. Ik kan me heel goed voorstellen. Gewoon constant dat overleg met die gemeente en met de wenningcorporatie. En eigenlijk is het met luxe positie. We hebben alles al. En het rint eigenlijk al heel wel goed. Ja, is dat zo? Nou, in Mantrum, we hebben een haven. En wat ga je dan? Vaar, steeds maar. Ja. En dat vond ik eigenlijk... En je bent heel erg gewend... Vanuit vroeger binnen verenigingenavond, een ouderenavond, dit. En je zegt dat alles waarom rint. Ja. En ik ben dan wel zo van, mag je dat dan wel zo trop proberen te doen? Het ben wel traditie. Ja, dat bedoel ik eigenlijk. Dat werkt dus eigenlijk niet meer. Dus maar je nieuwe manieren vinden om dat te doen. Dat heb ik toen ik een paar keer zei dat ik daar wel om moet werken. Maar uiteindelijk wie dat nog echt een brug te ver in het waar. Maar je leert er wel volle van. Ja. En om niet altijd je mening altijd maar klaar te hebben. Mm-hmm. Want je weet dat er best volle mensen hartstikke hun best doen om in hun vrije tijd dingen te doen. Als je zelf zo'n bestuurlijke functie hebt, dan denk je echt van, my god, wat doe ik hier soms op je... Ja. Ik nou maar Netflix. Op Netflix, hoe heet het? Maar die wil ik wel even opkoppelen naar culturele haardstad. Want het is toch uiteindelijk precies hetzelfde verhaal. Omdat je mooi met elkaar in zo'n manierskip zitten. Ja. Kun je net meer vrij uit praten? Of moet je altijd rekening houden met elkaar? Of had iedereen een belang? Want die had natuurlijk die collega in dwarsbelang. En dat is de bouwvakker die een keuken verbouwd had. En die rekening moest nog betalen. Of die kerel die had een keer een affaire om die vrouw. Dus daar moest ik een beetje mee oppassen. Maar wat zo is. En ze hebben alle die structuren. Ja. En dat slaat een heel soort deer. Ja. En dat slaat hetzelfde deer als daar of een heel soort mensen net vrij uit praten kunnen over culturele haardstad. Ja. Of over wat het ook maar is. Ja. Dat is dan net eens door te zijn van ambtenaren op provincie. Dat lijkt me echt een kutbaan. Want ik zeg, fuck, ja, maar ik had... Nee, maar dat is eigenlijk... Dat is zo zonde, want... Misschien is het wel goed, want het is misschien ook wel een soort van natuurlijk filter. Want als we alle jaar alles maar op zo'n waard, misschien ook net beter. Nee. Maar het hoort wel een heel soort dingen onder het kleed. Het zit niet in mijn karakter. Om mijn dingen onder het kleed te houden. Maar geen de waai is het wel goed ontleren, mevrouw. Ik heb ook hard moeten leren. Ja. Ik ben erg vaak dat je doen. Ja. Aronieren, ik dacht echt... Ik hier echt de illusie... dat we dit dienen machinaal en voor elkaar. En dat de overheden eigenlijk de wien voor u om dit op het hoge niveau te tillen. Ja. Maar dat we uiteindelijk ook wel weer de input joegen om overheden aan het werk te houden. Ja. Op hun manier. Ja. Dat hier ik net voor sure. Nee.
Dus Maar nou brengt het me heel erg naar de andere kant. Is het zo slim dat wij er binnen om de overheid aan het werk te houden? nee, nou ja. Ik denk dat er op dit moment meer mensen bij overheden aan culturele hoofdstad werken dan creatievelingen. Ja. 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 Maar zonder overheden, wie het fenomeen culturele haatstaat nooit betoogd. Toch? Nee. Nee, want het is een Europees project. Ja. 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 Nou ja. Dat maakt het ook heel erg moeilijk. Dat maakt het mijn werk ook heel erg moeilijk. Want op dit moment een paar projecten die ik door willen betalen door het Waddenfonds. Ja. En het Waddenfonds is gasgeld. En ik irriteer me blauw in die gastoren. Ja. En ondertussen leef ik weer van dat gasgeld uiteindelijk. Ja. Het is moeilijk. En met het gasgeld hebben de kokkelvissers uitgekocht. Ja. En die kokkelvissers hebben hele grote schepen gekocht in Afrika. Ja. En daar vissen ze nou weer de zeeën maar leeg. Ja. Het is echt heel moeilijk. Ja. En daar komt ik net doorheen. Nee, Maar dan word ik net cynisch worden. nee. Hoe moet dat dan? Ja. Ik weet het niet. Ja. Ja, we leven allemaal van subsidies. Zou er een ideaal systeem überhaupt denkbaar wezen? Nou, ik denk wel dat de manier hoe we nou georganiseerd binnen is gewoon wel heel erg omslachtig, vind ik. Oké, maar ja, je kan niks zeggen, maar misschien uiteindelijk wel het eerlijkste. En dan moeten we die uitwassen maar van leef nemen. Omdat elk systeem zijn uitwassen had. Ja. Ik heb er geen... Ik heb eigenlijk net echt een goede oplossing ervan voor. Nee. Hè, ik al probeer ik het zo nuchter mogelijk te redeneren en probeer ik die structuren zo helder mogelijk van mezelf te krijgen. Mhm. Maar ja, ik zie gewoon dat we al hier aan een café zitten of zo. Iedereen heeft belangen bij elkaar. Ja. Ja, voor mij... Maar dat is inderdaad op elk niveau zo. Dat is in het dwarsbelang van Mantrum. En Ja. dat is zo in het hele wereldsysteem. In Ja. het wereldhandelssysteem. Ja, Ja. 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 Die skriers bij die achterhoe ziet er net meer is. Die Nee. had alles te mooi zien met de babyvoeding in China. ja, Ja. ja. En dat mis je eigenlijk. Dat we... Want bijvoorbeeld... nou, lezen... Of, vorig jaar stond in de krant dat China is het meest... nou, de meest economische land. Want die het meest vooruitgang. De meeste groei had. Groei de grootste gewoon. groei had. Ja, en dan denk ik, ja... Als ik zeg naar het meest positieve land, dan denk ik toch gewoon Noorwegen. Want die het alles in eigen huis. Ja. Die kan zo loskoppeld worden van het systeem en toch overleven. En dat vind ik wel heel... Maar daar ben ik wel mazzel pikken omdat die olie onder de groen ligt. Nou ja, en energie, maar watervallen en al die dingen. Ja. Ja, maar op zich... Wij hebben nooit nagedacht om bijvoorbeeld het gas wat we hebben, om dat
te bewaren. Of, om, Dat is een Noorden beter in, hè? Ja, van Precies. begin al een substantieel deel van die opbrengst reserveert ja, voor duurzame investeringen. zeg maar. precies. Ja. En daar hebben ze hun hele land hebben ze daarvan opgebouwd. Ja. Nou, dat vind ik heel leerzaam. Ja. Om zo ermee om te gaan. Ja. Het volle meer vanuit die zelfstandigheid. Ja. Wij laten ons beïnvloeden terug oren mensen. En als ik dat dan lees, met alle goede bedoelingen van boeren die zeggen van ja, maar wij maken voor de wereldeconomie. Hier in Friesland maken wij zorgen dat die melkprijs leeg bloot voor de wereldeconomie. Dan doen ze dat met hun volste overtuiging. Maar het is zo verschrikkelijk kwetsbaar waar ze mee bezig zijn. Ze brengen één product op de markt. Ja. Waarvan de vraag is nog wel, hoe gezond is dat product? De mens is het enigste zoogdier Ja. wat melk drinken bloot nooit in zoogdier. Precies, Hè? ja. En ik ben zelf allergisch voor melk. Dus dus en vervolgens geven we dus ook nog kwetsbare minds. En totdat we ons afhankelijk laten worden terug China met melkpoeder en kaas naar China toe. Ja. Ja. Wilst melk een super simpel product is Ja. uiteindelijk. Ja, Kun je haast overal ken je dat mooitje litten, trokbeesten. Nou ja, wij binnen het hebben Dus je- wel eens. Maar die kwetsbaarheid, hen mensen, dat vind ik zo jammer dat wij onszelf zo kwetsbaar opstellen. Ja. Dat we onszelf net meer. Maar dat levert ik trots op. Dat Het we is net een grut, een- ja. je kinderen grut, wij leveren die aan de hele wereld. Maar dat we onszelf ook net een hoogwaardiger product daar bedelen of iets dergelijks. Ja. Ja, dat ben ik gewoon, vind ik gewoon. Dat is toch, wat zoist, we zijn trots erop, maar blijkbaar ben we niet trots genoeg erop. Want we laten wel die kwetsbaarheid daar. Nou, volgens mij kun je afrekenen op de reden is om er trots op te wezen. Omdat het uiteindelijk maar zo'n simpel product is. Ja, En je kinderen op wachten op het moment dat die Chinees zegt van ja, maar misschien is het wel volle handiger dat ik jezelf een stal bouw. Ja. Weet je? Dus je kan wel, ik snap wel dat je trots bent, hè, want je had ook iets van identiteit Ja. hoor. En het is, nou ja, dat gaat dan. Maar ja, uiteindelijk, wat is nou mogelijk? Het is een super simpel Ja. product. ja. Het had net vol met uiteindelijk net zo vol met Nou ja. technologie te maken. Hun argument is natuurlijk dat de kwaliteit van de melk hier wel bijzonder sterk is en gewaarborgd is. En dat is in China nog net lukt dus, Nee. hè, maar die melkpoederskandalen en dergelijke. Nee. Maar, ja, ondertussen hebben we wel eens hele landschap daarvoor onpast. Ja. En het gezin mega volle schulden zichzelf instutsen. Om maar te gaan in die droom. Die gezamenlijke droom dat wij voor de wereldeconomie moeten produceren. Ja. En het blijft natuurlijk een discussie over van hoe gaat het dan met de groen en putten we die groen net uit of dat is altijd een wel eens niet eens discussie. Ja. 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 Weet je als leek uiteindelijk maar moeilijk echt iets hoeven kennen. Ja. Want er zijn altijd mensen met volle meer kennis van zaken die het sterker het zinargument hadden van dat het wel ken. Ja. Maar aan de andere kant ken wie ik de Chinese toerist hierheen halen. En is het net een voller belangrijker product, bij wijze van spreken. Hè? Ja. Maar die moet dan weer maar een vlingertuig wat enorme CO2-uitstoot had. Ja. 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 Dus, Dan krijgen we dat weer. ja. Daar kun je dus net je kind dus in die zin net een schoon blazoen houden. Nee. Dus eigenlijk ik zit er van de morgen hoe nooit te denken, want ik jij er van de morgen op de televisie dat dit jaar weer 150 milieuactivisten mee vermoord. En mensen die dus proberen tropische regenwouden, de kap van tropische regenwouden. Of ik ken een jongen die het jarenlang in Afrika werken, zijn stropers. En ja, die is uiteindelijk heeft hij er mooi maar te stoppen, omdat al zijn collega's binnen aanslacht. Ja. Terug huurmoordenaars die stropers
helpen. En als het zo nou juist is, leven we in... We hebben natuurlijk die oorlogen van de IS en in Syrië. Maar we hebben volgens mij ook een soort met... Ja, environmental war. Een oorlog om de wereld. Want het is toch raar dat mensen die hopen de kap van regenwouden tegen te houden, dat die nog steeds worden vermoord. Het is dat, ja. Maar het is ik raar. Nee, het is makkelijk om als Nederlander je druk te maken over regenwoud. Of om je druk te maken over de panda's. Omdat je van afstand volle makkelijker je standpunt bepalen kan. Dat is fout, dus er maar wat aan de hand. Terwijl het daar natuurlijk precies dezelfde belangen zitten als was buurthuis met die boeren. Het is makkelijker om voor de panda te wezen als om voor de skriers te wezen. Ja. Wereld Natuurfonds, die had er, dat ken ik van de Grijden maar wrakselen. Hè? Ja. Die zijn in Wereld Natuurfonds van waarom maak je hem zo sterk voor die panda Ja. en kun je hem dat net voor die skriers doen. Nee. En het antwoord wie volgens mij ongeveer dat. Van uiteindelijk kunnen wij makkelijker een standpunt innemen jegens de panda. Want wij blijven dan boeten die lokale belangen. Als wanneer wij een standpunt innemen jegens de skriers. Ja. Dus het is ook heel aanmatigend vind ik soms. Om als boetensteender te roepen van ik ben tegen de kap van het regenwoud. Ja, natuurlijk ben we dat. Maar zo makkelijk is het niet. Nee. Zo? Daarmee versimpelen we de problemen vaak ik weer. Ja. En toch staan alle tuincentrums vol met hardhoudende tuinmeubels. Ja. Ja. FRC gekeurd. Ja. Ja. En we kopen ze met z'n allen. Ja. Heel hard. Ja. Ja. Ook een beetje dubbel. Ja. Is er nou iets vannacht waar we dan wel uitkomen kennen wat net... Want dat is wel een beetje het thema van deze nacht, hè? Ja. Dubbel en tweeslachtig en ingewikkeld en verstrikt in netwerken. Ja. En eigenlijk is dat niet zo hoopgevend wat wij... Nee. Nee. Nee, maar toch is het leven toch heel mooi. Ja? Ja. Ja. Want, nou, ten eerste leven wij hier in een soort van paradijs. Dus het is, alles is relatief natuurlijk. We hebben veiligheid en we hebben eten en drinken en dat betreft kun je wel wat van het geloof leren. Tel je zegeningen. Ja. Maar dat wil dan net... Maar dat ben voorwaarden om een mooi leven krijgen te kunnen. Ja. Maar dan wil net zeggen dat het leven echt mooi is. Nee, maar ik denk wel... Maar dat weer in een statement. Het leven is mooi. Ja. Waarom? Het leven is mooi omdat er een prot op mooie mensen binnen. Ja. En een mooie natuur. Waar je van kunnen genieten. Maar je wilt zo graag mooi haren. Gaan we weer. Ja. Behouden. En dat is weer het thema van de tentoonstelling van mijn paken en mij. Ja. Hoe het hier hier ze te kampen met hele orenproblemen. En volle meer van hoe kun je zorgen dat die keien tuberculose krijgen. En hoe kun je zorgen dat de mensen geen tuberculose krijgen. En hoe kun je zorgen dat die keien genoeg te fretten hebben, 's winters en dergelijke. Ja. Dus mijn opa weer heel erg bezig met vernijing, schaalvergroting, verbetering en die dingen. Als hij dat nodig was, hoor, dan is dat misschien een groot zinstander van hem geweest. Ja, en ik ben natuurlijk heel erg bezig met behoud. Ja. Hoe zorg je ervoor dat we de dingen beter broeken kunnen dan dat we nooit doen? Ja. Of hoe zorg ik ervoor dat
dat we gewoon... Dat het net minder wordt of zo. Ja. Dus, ja... Hij zou misschien... Als ik in Sint-Tiet leefde, wie ik misschien Sint-Tje standen. Ja. En hij in Miet-Tiet. En gek genoeg vindt hij zelf in zekere zin vooruitstreven natuurlijk. Ja. Omdat je al werkje wordt aan een beter systeem. Ja, maar misschien... Dat is raar. Als ik in Sint-Tiet leefde hier, wie ik misschien ik die vernijer west. En misschien als hij in Miet-Tiet leeft hier hij ik die behoudene west. Dus dat is gewoon heel bijzonder wat Tiet maar je doet. Dus zelfs dat is Ja. ingewikkelder dan je denkt. Ja. Als we nou een titel boven deze aflevering zetten, Matte, hoe nemen we deze aflevering? Viel de nacht, subtitel. Ja. Lost. Verdwalen in de leegte. Ja, dat je jezelf kunt verliezen gewoon. In de gedachten misschien. Oh, ik weet het net. Nee, dat is te sfeer. In de verhalenopbouw, de klassieke verhalenopbouw van wat het ook maar is, een film of een boek, heb je altijd een uitgangspunt, die is best mooi. Ja. Het leven is leuk, of we zijn verliefd, of we hebben net een nieuwe stap gezet. Dan gebeurt er een gruwelijk ongeluk, dan gaat het iets helemaal mis. Ja. En dan moet je stapje voor stapje moet je dat ongeluk zeg maar overwinnen. En dan denk je dat je er haast binnen. En dan krijg je nog een onverwachte grote zinslag. En dan mag je hier alles op alles zetten en de grote strijd van je leven. En dan kom je bij de catharsis, zeg maar, bij de loutering. Ja. Dan is het clear. Van een boeketreeks roman, waar ik wist nou dat... Ja, maar ik tel mijn Louise. Oh, ja. Weet je wel? Dat is een soort klassieke opbouw Ja. van storytelling. Ja. En we zien de wereld... Nou, de wereld had nooit ideaal geweest. Maar goed, het is al je wat misgegaan. Maar waar ben je nou? Waar bist je nou? Want uiteindelijk... Ik heb nou krijg die culturele... Ik heb Dus nou als krijg we die willen mensen lost. terugslag, ik hoor. Ja. En nou met de ultieme Ja. strijd komen. Ja. Nou ja, wat gewoon... Om bij die loutering uit te komen. Ja. Ja. Ja, Ja. daar ben ik mee bezig. Oké. Nou. Ja. Hoe ga je dat doen? Doorgaan. Ja, dat is geen oplossing. Gewoon doorgaan. Doorgaan is geen oplossing. Nieuwe inzichten. Nieuwe wijsheid. Nieuwe energie, nieuwe kracht. Er moet iets gebeuren. Bedenk een list. Ja, jeetje. Ik merk nou ook dat mijn capaciteit een beetje terugloopt hoor, in het denken. Nou, wat ik doe een weken toch dien heb ik nou advies van een goede vrienden van mij. Helemaal Loon van Taal. Die, ja, probeer gewoon te geloven in je eigen kracht. En dat moeten we gewoon doen in Friesland. Gewoon blijven geloven weer in je eigen kracht. Maar we begonnen deze jong. Mooi eigenlijk te constateren dat we die eigen kracht nog net goed definieerd hebben. Nou, Maar dus als die kracht laat in uw longenskip Ja. en de weerden ervan. En Ja. eigenlijk ben je dat dus nog niet eens bewust. nee, Dus als je je kracht net definieert, dan kun je direct niet houden. nee. En daarom is het zo belangrijk om dat verhaal te blijven vertellen. Over dat landschap. En over die en die unique selling point. En het volle beter te vermarkten en dergelijke. Ja. In het geval van Feel the Night ben ik vanuit de bewustwording, beleving, ben ik nou heel erg in het beleid. Hè? Dan denk ik van, nou, eerst wil ik het beleid net vanuit de culturele hoofdstad net te volle nadruk, ja. Maar omdat het programma Rijke Waddenzee nou een stuk beleid het adopteert, heb ik toch het gevoel van, nou, dit begint erin. Dit, dan maar vanuit dat stukje. Ja. Dus bloog gefocust, maar probeer ik oren zijpaden te nemen. Ja. En als het heeft door dat, nou ja, we zijn begonnen hè, maar een droom van de culturele hoofdstad. We hebben uiteindelijk, dat is weer een droom. Dus wie voor mij ik wil
heel eerlijk, ik dacht van ja, dat is een toekomst van Friesland. En daarmee bezig te wezen. En ik heb maar een protte van die internationale juryleden en ik oorculturele hoofdsteden praten. En die zeiden ik van ja, dat kan echt een boost Jan van je momjouwing. En was dat nou mooi dat is heel bijzonder. Ja. Het is gewoon echt iets wat heel bijzonder is. Ja. Nou, daar lood ik echt in. Ja, dat wie ik zo. Ja, en dat is ik gebeurd. Want ik heb nou viel de night rond 2 maanden op een internationaal theaterfestival mooi presenteren. Ik heb het op het Rural Forum mooi presenteren in Amsterdam. Dat is het plattelandsforum van allemaal Europese landen bij elkaar. Ja, dat is gewoon prachtig om te zien hoe daarop gereageerd wordt en hoe die samenwerking tot stand komt. Ja. Dus dat is echt wel slagen. Nou heb ik dus een beetje een terugslag van ja, het is zo'n programma wat zo lekker stevig in elkaar zit, waar een motor achter zit. En ja, die motor is nou uithellen, eigenlijk. Ja. En ja, dat viel heel raar. Maar ja, we vinden misschien een nieuwe motor daar wel in, om het programma draaiende te hebben. En ik denk dat die motor er pas in kan gezet worden als we machinaal niet besluiten, en daar ben ik nou mee bezig. Ja, wij vinden dit ook belangrijk van Friesland. En daar willen we mee teruggaan. En misschien word ik te snel. En wie 2018 net het moment van mij, voor culturele hoofdstad, maar viel de night. En misschien komt het in 2020 of 2024 of 2030 wel. Maar ik ben nog heel jong, voor mijn gevoel. Ik maak nog zo lang. dat klinkt ik al. Oké. Dat klinkt, ik maak nog zo lang, alsof dat een opgave is. Maar ik zit uit te denken dat misschien wist het snel, misschien had het de te gauw hier gegooid. Ja. Dat wie notabene die advies naar mij toen Nee, het... ik heb net te gauw even gegooid. Dat Nee? zeker net, nee. Want dat was weer nou net zo'n mooi programma geweest. Nee. Nee, ik heb net te gauw even gegooid. Ik heb eigenlijk... ik was de eerste die het hele programma inleverd had in 2014. Ja. Ja. En daar ben ik nog steeds trots op. En dat wie een voldroegen idee, in principe. Dat wie in principe een voldroegen idee. Sterker nog, Ja, dat was geen vroeggeboorte. nou, wat gewoon heel moeilijk weer, daarom hier dat wij geen budget hier. Nee. En we worden gestimuleerd om het nog groter en groter te maken. En nou word ik gestraft omdat het zo groot is. Ja. En ja, dus het is eigenlijk een omgekeerde wereld. Als je een gebouw bouwt of als ik een opdracht jou wil krijgen om een huis te bouwen, dan vraag ik van wat is je budget? Ja. En eigenlijk gaat het heel vaak mis als ze zeggen, nou, Dat zien we nog wel. we hebben geen Ja. budget of we zien het nog wel. Ja. Ja. Ga eerst maar lekker je gang. Ja. En dan kijken we daarna of we de middelen erbij kunnen vinden. Ja. Je moet vrijuit kunnen dromen. Ja. Eerst. Ja. Dat zeggen ze Ja. vaak. Ja. Ja. Nou, ja, dat is net hoe ik les werk. Ja. Ik Nee. werk het les gewoon met een fixed budget. Ja. Daar moet ik mee doen, daar geef ik mee doen. Ja. En dat is gewoon heel jammer geweest. Ja. Hey, misschien krijgen we wel een prachtige zinsopkomst. Want ik zie daar volgens mij een blauwe loft die begint op de lucht zien. En het is onbewolkt. Hast du een horloge om? Nee, hè? €4, dat wordt dan een oeren. Wat maakt het hier zo'n kabaal? Dat is die kachel naast de koelkast. Heb je een kachel hier hoor? Ja, en daar ik. Treien. Oh, Ja. En zonder is, de eerste nacht zie je het maar zonder en toen hield het echt koud. ja? Ja, hield het echt koud. Hast het nou te warm? Nee, maar ik vind een boel kabaal. Ja, dat is ik zo. Maar ooit weer nou een stuk kouder geweest. Dus u zou overweging weer van laten we het maar wel doen, want... Maar we mochten nog even een oerke koersen toch of zo? Ja, Of, was dat? Nou, ik weet het eigenlijk niet. Ja, dan moet je het zeggen. Het is jouw nacht. Ja, Dan moet je ook sliepen, dan moet je muziek draaien, dan moet je speeltje ervan, dan moet je praten blijven. maar heeft er het gevoel als het, Nee. over de nacht al genoeg hebben uitjippen? Nee. Wat mis nog?
Wat? Ik mis nog... ik had hij volgens mij nog net goed genoeg vragen hoe stel die fiels in de nacht. Gewoon in eigen. Ik erin. Ik zit hem niet in zien letten. Dat vind ik. En die skep me vanmiddag in zin, dus die hiek even. Ik denk, want dat is het vaste vraag om mij te stellen van goh Bart, waarom, wat doet de nacht met die? Mij die vraag had net stelt. Wat erg dat ik dat net steld heb. Ja. Maar toen, ik op een of andere manier kan mij vanmiddag in zin. Omdat ik wat meer door de nacht nooit dacht als maar die vorige gast. Want ik denk, er zit bij die vast wat meer ook in. En ooit is. En ik heb echt geen idee of dit artistiek iets bijzonders is. Jopie Huisman. Waar niet iedereen het altijd had over die, dat prachtig mooie ding wat aan die waslijnen hing en dat soort. Maar ik had daar eens een keer geweest in dat museum. En toen ik vond dit de allermooiste. En nogmaals, ik had geen idee of dit nou echt schildertechnisch nou echt een meesterwerk is. Maar dit vind ik zo'n mooi beeld van de nacht. Ja. Ja. Omdat het eerst al gewoon scherm was. En ik dacht er niet zo toen wij begin van de nacht dat boordje daar zat erom zeggen. Nou, wat het heel mooi. Ik heb een keer een gedicht geschreven en dat heb ik de kleur van de nacht noemt. Want het mooie van de nacht is dat de geuren en de gloeden en alle oorzintuigen die een keer voller meer in gesprek dan alleen nog de kleuren. Ja. En dat de kleur van de nacht eigenlijk is. Dat is juist hier ook heel mooi in. Dat al is het geen kleur, er zit wel heel veel sfeer in. Ja. En heel veel... Nou ja, het brengt je, dat is een open deur, maar het brengt je dichter bij jezelf. Omdat je moet ziekje naar, in dit geval wat je joggen, je moet letterlijk ziekje naar dit plaatsje. Ja. En het is een mooi beeld, omdat dit is een stroper. Dus het had ik natuurlijk een beetje de rafelrandjes van ik sta een beetje buiten de maatschappij of ik doe iets wat niet helemaal verantwoord is. Maar het had ik de maximaal leefde van de natuur. Ja. Maar het mooie van dat zwarte is dat je ziekje maakt naar dat dingen, weet je, het komt net op jou. Als het licht is, dan zie je vanzelf dingen. Je hoeft er maar om je... en het komt. En je oordeel heel gauw in het licht over iets. Ja. Ja. Terwijl Want je kent alles, ik vergelijk maar iets oors. En dit kun je nergens mooi vergelijken, want er is niks oors. Dus die man kan ik net vergelijken maar 20 horen mensen niet eerst in of zo. Nee. Dus ik zocht naar hem zoals hij is. En ik zocht net naar hem in een context. Ik hier net zien dat het een stroper weer. Nee. Ik hier meer dacht dat het een landbouw, dat hij een heerwijn bij zich hier. Ja. Het kistrik, ja. Een karren met strierbaan erop. Gas. Maar dat ding heet stroper, dus ja. Oh. Dus dat heeft ze van maken. Dus dan leeuw ik dat maar. Er is ik aan niet maar ik ook net vinden op Google. Dat scherpt me in het zin. Toen ik deze hiet, toen dacht ik, god, er wie nog zo'n. En dat wie... dus extra jammer, want toen wist ik natuurlijk helemaal net dat het boordje daar kwam en zo. Want eigenlijk dat zandtekening had hij echt maken. Een visje? Ja, 2 man in een boordje op een maar. Ja. Precies in dezezelfde sfeer. Wieso? Dat is echt zo'n muziekje maakt. Maar dan in plaats van een gebogen mannetje die daar rent, binnen 2 visjes die op het boordje maar je net bezig bent op een maar. En het is ultra jammer dat ik die net vind koer. Nee. In relatie met wat we vannacht zeggen. Ja, het weer echt wel heel bijzonder. Maar dat vind ik... Nee, ik word vrij. Waarom vielst de nacht intenser als de dag? Voor mij... ik heb de nacht nodig om
om weer... en dat is ook de rol van sleep. Om dingen te kunnen relativeren en om dingen in een beter perspectief te zien. Eigenlijk een hele grote van mijn projecten komen uit persoonlijke fascinatie. En dan is het in dit geval niet de fascinatie puur voor de nacht, maar vooral ook de fascinatie voor stilte en donkerte om gewoon de sfeer te bevinden. Ja. En zo heb ik een fascinatie voor skinnerloft. En ik een fascinatie voor ruimte. En ik een fascinatie voor die vruchtbare groen. Komt al je vanuit een persoonlijke drive of zo. Dat ik dat belangrijk vind dat dat zo is. Veel night is eerst begonnen omdat ik maar waarom is een ieper ruimte of wat is de overeenkomst tussen een ieper ruimte en een blauwe loft en een nacht? In wat het een uitwerking op die had? Nou, het heeft vooral te maken met het feit dat wij heel erg bezig zijn in onze maatschappij met economische waarden. En dit zijn emotionele waarden die geen economische waarde hebben. We noemen ze wel van het zijn oerkwaliteiten. Maar als er vervolgens een glastuinbouwcomplex weer aan de Waddenkust komt of een olieplatform of gasplatform en die donkerte gaat weer verlen, dan wordt er nooit zo van er gaat economische waarde verlen. Maar dus je is nou voort weer in de modus van dat verhaal was er iedere keer verteld. Ja. En maar dat ben al die dingen hebben hetzelfde. Die ben de frisse lucht, de ja, maar dan neemt het als universele waarden. Maar ik wil zo graag vielen. Nee, jaren was het veelst als het in die nacht luist of zist. En was het veelst als het in die ieperruimte luist of zist. Ja, rust. Dat vind ik ook gewoon... daar haal ik heel veel kracht uit. Ja? Ja. Ja, daar haal ik de energie uit om elke dag weer vrolijk op te staan. Ja. Ja. Echt. En daarvoor ziekest die moment... Ziekest de nacht op? Of de ronde? Ja. Ja? Ja, als ik... Hoe? Gewoon om heen te gaan. Hier op eiland werkt het natuurlijk heel goed. Ja. Maar even keuren hier op Zwarte Haan bij de Diek. Of zelfs in de omjouwing van Mantrum bij de Zwet even rondom. Ja, de natuur is zo... Het zoveel kracht op je wezen eigenlijk. Het wordt steeds meer bewezen dat het ik is. Dat viel ik heel sterk. Vooral hier op eiland. Ja. Als er nu de Noordvaarder is. En die grote duin. Ja. En dat denk ik echt van dat vind ik bijzonder. Ja. Ik me nog elke keer terug laten verwonderen. Ja, hè? Ja. En de nacht, zie ik eens de nacht op? Bist wel eens een hele nacht boeten? Ja, we zijn nog net echt boeten, maar... En nou, geen hoen meer heb, net. Maar toen ik hoen nog hier, vond ik het heerlijk om eventjes... ik heb het project geschreven, toen ik nog een hoen hier. Ja. Maar ja, dan gewoon als die jongens eventjes een blokje omkuist. En dan elke jongens kiest die weg verwonderen door sterrenhemel en dergelijke. Ja, dat vind ik echt prachtig. Ja. Dus nou, dat mis ik echt wel. Ja. Ik wil weer een hoen hebben. Volgens mij was dan ik ben een Zwarte Haan. Ja. Want dan kun je toch weer volle makkelijker in die nacht zitten. Ja. Ja, dat is weer prachtig, wees op Zwarte Haan. Dat is juist al die viewtoren van de eilanden. Ja. En we hadden wel eens een ziek hinder en die moest maar rennen. Die dan koliek of zo, is wel zo'n spastische darm. Ja. De enige remedie wie om heel veel met zijn hinder te rennen. En dan roest hij in de nacht met het hinder.
Ja, vond ik prachtig. Ja, dat wie kloten, dat het hinder meer wie. Maar dat ik ken. Ja. Ik wie ik nooit bang hè, om alleen nog naar huis te fietsen. Of, Kijk net op de laatste eind van Sint-Anna zo naar boven. Nee. En onze beeldpollen en hoe dat hele smelle dikje. Nee, Nee? nee. Dat is eigenlijk alleen nog gekomen toen Marianne Vaatstra vermoord werd. Toen kwam in één keer dat besef van jeetje, zo ben ik 's nachts ik altijd waarom fietst. Ja. Maar ik ben nog steeds niet bang voor het donker. Nee? Nee, ik vind het... jongens, even... Wat ik heel leuk vind, ik zag volle wit door de nacht in verband met het project. Just ik hele orde dingen. Nou, hè, of nachtvegetatie en beestjes. Hè, die zandvlooien, denk ik dat het weer. Ja. Die, ja, als wij net tot salet naar buiten hier zitten, dan hier dat net zien. Nee. Ik vind toch wel hele bijzondere beesten. Ik al springen ze graag bij de nek, maar... ja. Ja. Dat wil ik nog vragen. Begin van de jong, zie je die vragen die lag een keer op mijn lippen, maar die is weer voortgeleden. Bist ik een kenner van... wist je dan wat voor vogels had je vlingen? Of wist je wat voor sterrenbeelden dat er in de hemel staan en dat soort dingen? Of gaat de tijd daar helemaal net om? Nou, toen ik begon met het project, heb ik een basiscursus astronomie Ja? in Noordburgen. Ja, ik vind de grote lijn... Ik ben van de grote lijnen. Ja. Ik vind... als ik... bijvoorbeeld, ik ben met Teun Spiersma, ben ik mooi west naar Mauritanië. Ja. Dus ik een warm gebied. Denk je, nu ze waardvogels hinnen. Ja. In de winter. En moest naar een onderzoekstation komen. Dus ik koek alleen nog maar mooi dat ik op expeditie weer. Mhm. Ja, dan moest ik vogelsringen lezen en vogels tellen. En ik ken de wulp en de grutto en dergelijke nou uit elkaar alweer. Maar het is net omdat hij dat altijd boeit had. Ja, nee, niet... Ik had er altijd... ik had er nooit maar eens gehoord over gehoord. Maar het had mezelf wel altijd min of meer bezig gehouden. Ik weet zeker dat het uw hart zijn schuld is namelijk. Uw hart... Wij waren vroeger in Kolm. Of tenminste, daar hebben we lang wennen. En dat en gingen we geregeld naar Lauwersmaar. De keuring en zo. En uw hart die hoort echt wel van natuur. Echt. En die dat zelf, jongen, heerlijk daar lekker om banjerie en ik ging dat wel mooi en mooi. Maar uw hart die is een uber rationalist dan, denk ik. Nou ja, goed, die is heel rationeel. Dus wat hij altijd deed, dan ging ik maar op de keuring. En dan, die zei dus nooit hoe hij hem daar vielde of wat dat mooi hem deed. Hij mat daar een soort van geluksgevoel uit helle aan, maar dat zei hij nooit. Maar die zei alleen nog van, tja, een kikkerdief. Of het kwalsier. Dus, en hij wist ik echt best wel een soort van, hij kon het verschil zien tussen een kikkerdief en een bruine sperwer of een Oost-Europese slechtvalk, weet ik veel. En van wie hij dat leert dan? Die boeken vogels in Friesland hier er alle jaar in de kast staan. Maar ik rond dan als jonkje mooi. En ik dacht altijd van, maar het interesseert me helemaal net een fuck wat voor beest dat het is. Het ging mij erom van hoe mij wat het mij met die en hoe ik mij daarin vielde. Dus ik rond dan maar zag dat te vielen. En dus had hij al naast me en die zei, een kikkerdief. En ik heb me daar toen altijd in oorzet. Eerst als ben je net heel bewust, maar later kreeg ik dat in de gaten. Dat dacht ik van, ja, maar het gaat helemaal net om wat voor beest dat het is. Het gaat om wat je vielen. Maar nou nog wel later, nou ik weer zelf later ben, denk ik wel. Want ik had dus nooit iets geleerd over wat voor soort beest en sterrenhemel. Want ik vind het heerlijk om naar die sterren te zien. En ik kan nog correct een grote beer onderscheiden, maar dan houdt het echt op. Want dat interesseerde mij dus niks. Mede, zeg maar, om die ervaring maar eens hard. Want daar gaat het niet om. Het gaat erom wat je vielen. Yeah. Want anders wordt het correct zoals je hard. Yeah. En, maar nou denk ik wel heel vaak van, het is ergens
echt wel heel erg jammer dat je een heel soort feit net bent. Want je blijft wel heel gauw in een soort van oppervlakkig gevoel stekken of zo. Ik had nou wel eens, en ik doe er de moeite dan het voor, wel eens behoefte juist om wel meer te weten. Omdat dat toch echt iets zo uit over wat het met je dochter of zo. Ja. Nou ja, dat heb ik dus geprobeerd. Ja, maar het is net echt slagen. Nou... Ik denk namelijk dat voor u huid ik een manier wie om een heel soort te film. Ja. Maar dat via een oor kanaal of zo. Ik denk dat je er ook een bepaald talent voor moet hebben of zo. Mhm. Ik zou het graag combineren willen, Ja, die kijk. twee. Maar dat, nou ja, misschien kost dat te veel tijd of energie, weet ik net. Maar ik vind wel dat het op... je leren dat starig gewoon. Mhm. En dan, ik krijg steeds meer vogelkennis. Ja. Laat ik het zo zeggen. Ja. Omdat ik mijn volle vogelaarzenpaard ben. Ja. En ik krijg steeds meer... Ik zie steeds meer. En voegt dat iets aan het gevoel wat je krijgt bij natuur? Ik denk dat dat antwoord ja is namelijk. Of is dat net zo? Voor mij niet. Nee? Nee, ik vind het wel... Ja, wat voegt het toe? Maar... ik kan vooral heel erg genieten van het geheel. Ja, ja. Van... soms is het wel fijn om net alles te weten, hè? Ik heb volle onderzoek die nou naar de Waadzee. Ja. En ik zie nou alles in de Waadzee. Ik zie een mosselzaadbank, ik zie een mosselzaadinvanginstallatie, ik zie een onderzoeksstation, ik zie Ja. een olieplatform. En eigenlijk was het alleen maar net weten als dat is het gevoel. Ja, Ja. gewoon het overal gevoel vind ik Ja. gewoon fijn. Ja. Ik fijn Ja. om te zien. Maar oorsom, ik hier het juist er even mooi Achie over de film Shoah. Die 8 uur durende documentaire over de vernietigingskampen in Auschwitz en Sobibor en Treblinka, die draaien. En, Jeetje, 8 uur? 8 uur documentaire is in de jaren 80 of zo maken. Hij wie kwartlien nog op televisie in een mooie dagen. Toen had ik me helemaal jongen. 8 uur? 8 uur, ja. Jeetje. En dat is zo ongrijpend en fascinerend. En mede, behalve natuurlijk dat die verhaal, het is eigenlijk verschrikkelijk natuurlijk. Maar wat die documentairemaker docht, die praat dus met kampbewaarders, die praat ik met slachtoffers die het doorleven hebben. Ja. Met treinmachinisten en Ja. met dorpsbewoners die er vlakbij wonen en zo. Dat hele spectrum probeert hij compleet te maken. Maar die vreegt al die mensen heel nauwkeurig naar, gewoon puur naar de feiten. Echt van hoe lang onder machinist, hoe lang worden ze aan de treinreis? Waar stoppen die trein? En als die trein stopt, mochten de mensen naar voort uitstappen of bleven die nog even stingen? En kon je dan voort weer omkeren of moesten jou wachten? Maar die man die vreeg het 8 uur lang totaal net naar de gevoelens van die mensen. Dat, heel bewust, dat let er helemaal goed beschouwing. Dus die gaat alleen maar op een feit zitten en heel gedetailleerd. Ja. Dus dat een kampbewaarder zei van nou, dan stappen ze uit en dan rond ze die kant op. Ze zeiden nee, net zo snel. Ze stappen uit en dan Ja. moesten ze voortrennen of moesten ze eerst steken blijven. Dus die echt stapje voor stapje voor stapje heel gedetailleerd. En door die gevoelens uit te sluiten, maar heel erg op die details zitten te gaan. Je staat zelf, komt dat gevoel bij jezelf. Want je vult die puzzel dus helemaal zelf in. Want je krijgt alle je puzzelstukjes. En dan komt dat gevoel dus ik wel. En dan kiest er zelf die, en dat refereer ik even om, nou ja, de vogelkennis of niet. Toch al die details te weten. Ja. Van dat is zo'n vogel, dat is zo'n vogel, dat is zo'n vogel. Kun je misschien wel echt tot een soort overkoepelend gevoel komen. Nou, dat... Wat misschien nog wel interessanter is als het primaire gevoel wat wij, of althans ik, dan probeer te definiëren. Van oh, dit vind ik heerlijk, want dit doet dit en dat met mij. Misschien is die orenmanier eigenlijk wel interessanter. Toch eerst al die details in te vullen. En dat is geen wat er uit hemzelf zeg maar ontstiert om een totaal gevoel. Nou, ik denk dat het overweldigende gevoel, dat is wat ik mooi vind. En als ik bijvoorbeeld nou een hele... Wat ik in Mauritanië
heeft zo'n weer gewoon hele grote zwermen met vogels. Was hier in het water, soms minder snoosjes. Maar ik weet zo langzamerhand, want toch al die mensen praten hebben, bijvoorbeeld dat het heel erg min gaat met schoolexters. Ja. Dat die heel erg snel vergrijzen. Ja. Nou, dat mag ik wel, want maar die domme oranje snavels en Nou, die vies. domme kermisringen om Nee, de regen. Ja, dat vind ik net. Maar dat die beesten dus, die kunnen wel 40 jaar oud worden. En, Ja. en dan binnen dus een protte schoolexters nog. Maar die kunnen dus net meer aan krijgen Nee, en die jongen meer Nee. grootbrengen. Dus straks dat die oude generatie die is, dan valt straks een hele protte schoolexters vallen voort. Ja. Die vermeerdert zich niet meer. En al die informatie, als ik nou een schoolextersje denk, hoe oud zou zwaar ze? Ja. Zo stel bij de grijze massa jaren, Ja. of Ja. zo is nog jong genoeg is om eikens te kunnen lezen. Dus al die informatie die verstoort het beeld ik. Ik weet wel dat het een schoolexter is, of een squalexter. Ja. Maar Stroonlip. Stroonlip. Ja. Maar ik weet ik wel dat er een heel verhaal om zo'n beest heen zit. En Ja. zo'n verhaal zit ik om de knoet. En bijvoorbeeld, ik vind de wulp een hele mooie vogel. En Teunis die ringt die skriezen. En dan vreeg ik van nou, waarom ringen je hem de wulp dan net? Nou, toen vertelde hij dat die beesten heel skuw binnen. En Ja. dat ze het waarschijnlijk niet overleven als ze vong worden om Ja. te ringen. Ja. Dus zo weet je steeds meer hoe die vogels en ja, Maar dat daar het gevoel was, daar haast. je kan niet meer Eigenlijk genieten van het zien van een protte. Ik kan moeilijker genieten van het zien van een protte vogels. Omdat ik bij elk vogel weet wat er Ja. mooi aan de hoorn is en Ja. hoe de stand van zaken is. Ja. En het gaat gewoon over het algemeen net zo goed bij vogels. Nee. Nee. En nou ja, hoe meer we weten hoe de grutto, daar word ik net vrolijk van. Nee. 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 Was ik nog pauwen, heb je het wel of net? Nou, kijk, de forten vooral. We gaan meer kleden. Nee, maar ik heb natte forten gekregen, denk ik. Maar dat ik een vraag stel, was een pauwen, heb je het wel en een antwoord, dus ik ga koude forten, dan heb ik geen idee wat eigenlijk nou het antwoord op de vraag is. Nee, maar ik weet het eigenlijk net. Oké. Ik doe het eigenlijk net. Ja, maar ik wil die denk- wel roepen vlak voor zinsopkomst, dat we die nog wel mooi mooi zien. Ja, maar ik weet niet of ik wel een powernapje ken, want je hebt heel veel geloeden. Ja, maar dan nog, ik word die kachel kachel weer wel. weer? Ja, tuurlijk. Maar kies ik een powernapje doen? Nee. Nee. Goh, Nee, de dat lukt mij net, daar ben ik nou te helder voor. boord ziet het nooit mooi droeg, hè? Ja. Ik wil even water in, hè? Nou is het koude forten. Ja. Ik doe het net. Dat is joont. Maar dat met de hemel, misschien omdat ik gewoon net alles weet in die hemel. Maar daar kan ik me nou echt wel terug laten. Ja, op de Skellingles, Nick. Dan stapt ze duinoer en dan in één keer bats. Ja. Zo'n hele hemel vol met sterren. Ja. Gewoon dat ik zo dom een keer schön zonder dat ik denk zo. Oh, dat is de M233. Ja. En dat is de N dit en dat. Of dat is Ja. de staart van de stier. Of, Ja. dat ik eigenlijk niet zo... Dat was dus ik net weten. Nee, eigenlijk niet. Hey, weet je wat we doen? Als er net een pauwen heb je er wel Ja. hoort. Dan heb je nog let eerst. Ja, of 4. Dan gaan we maar eens nemen een bijtje ervan. Ja? Zien we dat wel? Vind ik een goed idee. Dan ga ik even hier naar de Dixie. En kiest eikers bakken. Ja, kan. Hesballen. Ja. Ja. Ik heb wel wat. Ik ben toch een goede gast hier. Ja. Ik kan ballen. Ja. Zien we dat wel? Ja. Goed idee. Maar ik moet eerst even naar de Dixie. En dan gaan we daarna even eten. En thee? Dan... Thee drinken? Kan. Ja. Ja, die vieze... die met die Marokko zeker. Hier is Dave Sezeman. Hier kan je thee mooi noemen. Ja. Dan ging ik even bellen. Ik zei van... hey Nienke, die Gerard die had hier alleen maar met die Marokko voor u regelen. Ja. Ik stel mij uit de brand helpen. Ja. En neem even een paar extra mooi voor de komende nachten. Ja. Ja. En dan gaan wij... maar we zwaaien dat we tier of 4 het eten opgaan. En dan is de zonsopgang. Tier of 4 is ons opgang. En die wil ik wel even live mooi maken hier. Ja. En dan hoop ik zo dat het krijg voorbij dat ding is. Dan ben ik echt omheen gekomen. Schenken. Ja. Maar ik beloof niets. Tot zo. Tot zo.
mooi opkomen? Nee, dat mag nog. Ah. Dat is best precies op tijd. Het is 4 woorden. Dus zo was helemaal net zo lang dit. 20 minuutjes. Oh. Ja. Vind je het lekker? Koud. Hè? Koud. Nog steeds? Ja, koud worden. Maar hij is onder de douche straks. Of zwemmen. Jeetje, wat is het lucht. Ja. En niet een keer alweer. Ik heb een bak de eikenfaddy. Lekker. En thee. Oh jeetje. Ziet dat er mooi uit? Wat net te sterk is te Oh, missen. wat leuk. Goh, wat is de wereld weer oors. Hé, dit skip, dat luidt er ik nog, hè? Ja. En dat liedjeboord zie je daar ik. Dat lijkt nou echt helemaal op het droogte. Hoe is het waar? Nou, volgens mij is het hartstikke onbewolkt. Alleen nog, ik denk dat het gewoon kiemen, een beetje schiemen. Dus ik denk dat we een pensioen gehad hier een jaar onderwijs. Dus, Ja. denk ik. Ja. De mooiste aan tafel, Nieke. Ja. Als er nog zin in haast. Ja. Of Maar- eens even sliepen blowen. Nee. Nee? Dat is een beetje gek. Eerst bier. 20 minuten slapen. Oké. Oké, nuchter. Ja. Had ik zin in een geroosterd broodje of net? Lekker? Ja? Ja. Mooi. Kijk hem eindelijk kwijt. Hoezo? Ja, die horen niet wonen dat net. Wat moet die dan hebben? Ja, gewoon een stukje droge bruine ballen. Tico, wat zit er tussenin? En ik zit steeds te leuren maar dat ik graag een geroosterd broodje maak zien vader, maar dat doen ze nooit. Nee, je ken ik net zonder stroom hier. Hè. Nee. Wat was het eerst, Hadien? Heb je Bak... toch voor alle jaren ontbijt maken? Ik dacht dat zo hier alleen aan eten mocht. Nee, maar ik wist net dat hij over niet ontbijt. Nee, maar dit is niet waar. Meer mensen ben je net. Nee, maar voor die orengasten. Nee. Die hadden een eigen spel. Nee, maar... Oh, dat bedoelt van mijn Ja. vorige gast. Ja, En stik ontbijtjes ja, maken. ja. Wat was het eerst? Had hij een bakt ooi of een geroosterd broodje? Mooi, dat heb ik ook hoor. Tegelijk? Ja. Oké. Doe eens die mint die Marokko thee, hè? Nee, dank je. Schattig theepotje. Oh, de boerderij hier de zetten. De ochtendgloren heet dit. Ja. Wist je hoe dat in het Fries heet? De dagen. Dat is een oud Fries woord voor de Dageraad. dageraad. Maar dat vind ik net een goede vertaling voor ochtendgloren. Nee, dus het heet... Oh, hoe heet het nou? Morgens. Nee. Nee. Volgens mij heb ik het wel in mijn projectplan geschreven. Een mooi Fries woord voor het ochtendgloren? Ja. Oké. Ik ben benieuwd. Hey, was zo 2 geroosterde broodjes met een ei ertussen of was het eentje? Maar een ei erop? 2. Oké. Nou ja, dan neem ik eerst wel door. Nee, Ientje. Ja, nee. Nee, Ientje. Nee. Dat is weer een mooi eerlijk antwoord vanuit. Dat is prima. Van schemer tot ochtendgloren. We gaan hele huddeboeter. Ik zeg maar eens nog even bij de kachel zetten. Maasdagen. Ja, toch wel, hè? Ja, volgens mij. Vind ik net mooi word. Gloren is eigenlijk ook een raar woord natuurlijk, hè? Volgens mij, etymologisch gezien. Waarom? Wat is nou gloren? Het werkwoord gloren is toch net op, ja, gloren, een raar woord.
Was ze echt bruin of was ze wit en een beetje hut? Nou, Maar het gauw zeggen. nou ja, hoe de chef ze serveert hoor. Oké, Ik is net wachten tot die van die kleren. lichtbruin. En was het dan ooit met een hele dooier of met een brutsen dooier? Ik ga het waar maken, dus ik mag Brutsen. kiezen. Wat zei? Oh, maar dit is mijn Nee, heel nee, iets eiken. Nou, dan moest ik wat waar Ik aaien, dacht hè? dat het niet een heel grut ei weer. Dan moest ik wat waar aaien, hè? Nee, gewoon een iets eiken is lekker. Dan kan ik de rest lekker zoekenballen. Ik ga echt nog nooit aaien op een geroosterd broodje gewoon. Waarom niet? Weet ik niet, dat doe ik altijd op gewone balen. Nou, Gong, dat is een verschil in het leven, joh. Dan maak ik nog wat mee vandaag. Ongelooflijk, ja. Jongen. Nou, sorry hoor. Dat zijn ze. Ik vind dat een rare combinatie. Ja? Ja, echt. Hoezo? Dat weet ik net. Nou, het is wel mutserig van mij wezen, maar... Dat vind Tje, ik. we hebben alleen nog maar grote winklezen Oh ja, voor de sapjes. dankjewel. Wat is het? Sinaasappel, appel? Nou, lekker eten. Ja, alles tegelijk, hè? Lekker eten. Oh. Is er al zout en peper Nee. in? Hoeft dat net? Jawel, maar stolen zo. Maar ik had net in, omdat ik net wist hoe stolen houden moet. Ik kijk aan mijn om. Nou, Van mezelf. nou. Nou ja, van mezelf, van mijn eigen hin. Ja, als er zelf in dus. Ja. Nou, 9 hinnen op dit moment en 2 piekjes. Oké. Dus dat weet ik nog net wat het binnen. waarom was dat? Gezellig. Ja? Met mijn huisdieren. Mhm. En net normaal een 3? Nee, maar... Zonder wangen neemt altijd 1 hin en rol van de wangen hoor. Ja? Mhm. Dus ik heb wel een kraaiende kip. Ik wist dat als koer. Nou, ze kunnen best kraaien. Ja? Ja. Die is geen verschil. Maar is wel heel leuk in. Dan? Ja, ik heb een, die komt alweer onvleen gewoon. En ik hier les een pauwen in de tuin. Die kwam ik onvleen. Maar de hinnen bleven gewoon. Oh. Was ik wat van dit spul? Jawel. Het is geen echte sinaasappelsap, het is een sinaasappelappelsap. Zo, Dankjewel. alsjeblieft. Heeft ik huisdieren? Een kat. Dat is alles. Hen liep me wel leuk. Ja hoor. Maar wij hadden net een goed... Ja, het zou wel kennen. Een hoen is bij ons dus altijd het onderwerp. Ik ben degene die de hoen blokkeert. Waarom? Ik wil net naar hoen gaan. Waarom? Ik wil net jongens om al worden. Als een treurige oude man. Tussen de stritpjalen rennen. In het draaienwater. Goedenavond, zei dat je niet. Buurtbewoners. Moet ik maar een hond hier. Tussen de stritlampen. Als de vies al treurig beeld wordt hier. Ik kan Hallo, ik helemaal blijf op een vertellen rompen. dat het mooiste weer wat er is. Jongens die hoen niet letten. Ja. Dat ga ik dan net bevestigen. Toen staat het zo is. Nee, Nou, ik heb die boodschap voor kennisgeving aangenomen. om de tas stoppen. Nou, het is heel wel. Ik was zelf baas wezen. Ik wil best wel naks rennen, maar wanneer ik zin heb, net wanneer Ja. die hoen zin heb. Nee, maar ja, dat is wel ambities zou je nog hoor natuurlijk. Nou, ik heb Netflix. Nou. De kat vind ik wel leuk. Ja. Hij komt er 4 minuten op, maar dat zien wij net. Of omdat het achter de duinen is, of omdat er... Ja, het is ik achter de duinen tegen. Ja. Nou. Jammer hoor.
moet er thuis nooit een ontbijtje van die maken. Jawel? Ja. Dat is goed van mijn zwager. Ja? Wat? Niks. Oh. Oh. Maar als ik alleen nog ben, dan zwaar ik goed voor mezelf. Dat maakt ik lekker ontbijt. Uitgebreid. Dat is mijn maaltijd van de dag. Met ontbijt? Ja. Ja? Ontbijt wel als niet-ochtendmens? Nou, ik ben een ontzettende muts. Ik maak het eigenlijk niet zo let dat het is. Want normaal als het 4 woorden is of wat het om al woorden is, dat doe ik wel eens. Ik vind schaamteloos dat al woorden uitsliepen. Maar dan maak ik eerst wat stukjes bouwen met hagelslag gaan. Wat begin ik nou? Nou. Ik ga een keer 10 dagen in Ethiopië geweest. Slecht eten, tenminste lastig. En Is de hagelslag net mooi? nee. Maar toen ik thuis kwam, dan wie dat hetgene en de realisering weer pas toen ik thuis weer, dat ik dacht van god, dat had ik echt het meeste mis. Ja. Zag, genoten nog dagen van dat stukje bal met hagelslag. Ja. Zo lekker. Nou, Oh, in Mauritanië op die expeditie, dat vond ik wel echt het dieptepunt, ja. Het ontbijt. Ja. Nou, sorry, iedereen, dat is weer fantastisch. Verder, maar brint daar met koud water. Oh, jezus. Echt. en waar je dat betocht in Mauritanië is of in de expeditiegenoten? Mijn expeditiegenoten. Echt weer? Ja. Die hadden net meer smaak? Nee. Nou, dat is wel treurig. Nee, die staan niet. Nou, ik al lang maar hun kijkers weer vogels te tellen. Tje, dikke roofvogel. Oh. Dikke buizerd. Denk ik of net? Ik denk de piekendief. Ja? Nee, dat ben ik dus niet. Nou, die had dus 2 hen met mij Ja? gesnipt. Een vogel. In maart, ja. En ik ken net een vals en een hoenwest hebben. nee, dus nee. Want die zit dat de hele tijd bij me in de tuin. En toen zei ze van ja, maar buizers die pak ik geen hen. En toen kwam ik zoek naar een feestje op Snijdermiddag en ik weer even aan het verklaaien en ik kwam beneden en toen waren er 2 buizen en de ene zit in op te eten en de andere zit de andere in op te eten. En ik was zo leuk, jong. Echt weer. Ik kon die buizen gewoon wel rechtstreeks de kop raar zitten. Beide. Echt, als een geweer in de hand niet hoor, dan weer het net best is. Maar ja, ik mijn natuurvrienden, dat kind gewoon niet. Dus ik was dus naar een lezing daar over muizenplagen en grutto's. En ik, shit, hij pakte die. Hij vloog zo naar beneden. Ja? Ja. Oké, man. En dus ik vreeg van, hoe kan het? Dat bij mij in de tuin 2 buizen binnen die niet in. Nou, toen vertelden ze dus dat, omdat het 2 jelines was door die muizenplaag, ben een hele grote buizen ben opgegroeid. Ja. En nou, van de winter ben ik die moezen geweest en dan ben die buizen weer saan honger. Oh. Dus die buizen die ben uit uiterste wanhoopsdaad hebben ze dus mijn hinden op in. Ja, ja. En toen vond het wel goed. Nou, op een of andere manier koek ik het dan wel beter een plakje, ja. Ja. Maar ja, toen heb ik wel een rem moeten bouwen, want ik woon natuurlijk niet. Want die buizen, die dachten van, nou, dit is de McDonald's natuurlijk. Die hensjes, die mooi zijn mooi. Nou, En ze hebben me ook altijd verteld van, ja, ze snippen de oudste zieke hen wel. Hen, het is natuurlijk een selectie. Nou, echt niet. Mijn Koosje en mijn Jilles, dat waren mijn liefste hensjes. En die Jilles wie krekt door een lees. Krekt. Oh, die is zo zielig. Oh. Ik moest precies schön met een moordaanslag het plaatsvonden. ja, hè? Ja, het beest dat hier gewoon de hele tuin wie één grote verenpartij. Alsof er kersen in u klapt weer. Ja.
wekenlang, uren nog die veren. Dat Oh. is echt heel triest. Ja. Maar ja, de natuur, hè? Ja, dat was toch dat Longenskip werd een beetje zag. Dat het wat minder door de mensen beïnvloed wie en de natuur wat meer zijn gang ging, hè? Eigenlijk is het een hele selectieve verontwaardiging natuurlijk, hè? Not in my backyard. Ja, zo een. Wel een beetje zo iemand. Nou. Ja, bijvoorbeeld hier in het woongebied heen weer weinig roofvogels. Omdat er natuurlijk weinig punten wie waar die roofvogels op konden rusten. Maar door de bouw van stukken MZT's, die monsterzaad invanginstallaties, ja, binnen toch voor ankerpunten komen. Ja. Nee, dus ik roofvogels ja, op kunnen zitten. Dus ja, maar elke menselijke ingreep ja, verzorg je ook dat de hele het systeem ontwricht wordt eigenlijk. Ja. Wat was nou het lastigste van deze nacht, Nienke? Dat is zo snel. Want we binnen haast nog deze evaluatie daar. Nou, het is best snel gaan voor Jawel, hè? Ja. Nou, wat ik... Het lastige is natuurlijk wel van... dat ik niet echt... Dat je niet echt inhoudelijk op het project bent west. Hè? We hebben wel Oorfield de Nijthoorn en de rol van de culturele hoofdstad. Maar dan vind je dat ik de minder of regen op inhoud. Nee, maar ik hier wil graag willen vertellen wat, hè, want wat liever ik in het krantartikel zei, van het is een te groot project worden. Ja. Maar hij had, het zijn al je puzzelstukjes die onder elkaar zitten. Het heeft mooi nachttuinen te maken, het heeft mooi toeristische infrastructuur te maken, het heeft mooi sliepen in de natuur te maken. En al die stukjes die versterken het project gewoon heel sterk. En ja, dat overzicht, dat zat je bij wij net in. We vallen meer op de grote lijn en hoe is zo'n proces eigenlijk tot de stand gaan. Is dat gebrek aan interesse van mij best? Nee, Oh. maar Okay. ik hoop wel dat het voor mij is elitair, want dat enthousiasme wat erin zit van iedereen, dat is wel heel belangrijk om ik te snappen waarom ik daar, nou, waarom je dan teleurgesteld bent dat zo'n project net teruggaat. Ja. Maar nee, het is wel heel, ik vond het vooral heel erg mooi de nacht. Oké. Ik heb toch als het lastige vinden hoeft om over die familie te praten. Dat moeilijker is om over te praten als over een project. Ja, over mijn familie praten vind ik het moeilijk, ja. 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 Nou, Maar het heeft wel... het heeft wel heel veel bijdragen om wie je... Ja, het is wel heel egoïstisch als je over je familie praat, terwijl het eigenlijk hoe je zelf gaat. Ja, het heeft wel heel erg bijdragen waarom... Het heeft heel erg vormt, je familie. Maar ik hoop niet dat ik te negatief ben geweest door mijn familie. volgens mij als dat zo integer mogelijk probeert te vertellen. Ja. Familie duurt het langst, zei Harry Mulisch. Ja. Ja. Was ik nog wel als het broodje met cheese of net? Nou, ik vind een krentenbal wel lekker. En een suikerbal spreekt me wel door. Oké. Alles lekker. Nou. Wat Dat doe vond ik er je één het in. leukst? Wat vond je het leukst?
wat ik het leukst van deze nacht vond. Ik was bang dat ik die in het begin heel erg leuk vind zo. En dat ik gaandeweg snel, wat nou? En dat ik gaandeweg me nog van ik leiden zo. Ik was bang dat dat is precies omgekeerd als het zei. Ik ben juist bang dat de hele nacht terugraddelen in het blauwe zoals over die projecten en over die architectenwerk en dat soort dingen. En ik vind het zo leuk. Daar hebben we het wel eigenlijk de hele nacht gaan waar je honger. Ja. Maar net alleen maar daar monomaan hoor. Dat gie ik andere kanten op. En dan wordt het een soort van totaal verhaal of zo. Wat ik heel erg de moeite waard vind en wat ik heel mooi vind. Heel oors als die orennachten dus. Ja. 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 En het, is wel, het grappige is wel dat bij iedereen wel een soort lijn zit. Maar misschien is dat ook wel mijn vooraanname omdat ik die lijn zie of zo. Maar ik weet eerlijk zijn, ja, ik weet wel een beetje wat bij de lijn is, maar daarom zie ik niet in het storytelling, dan zie ik je naar van wat is nou het gevecht wat nog vierd worden moet en wat is de loutering. Of wat is de ondertitel van deze nacht? Dat weet ik eigenlijk nog net precies. Want de street western in zit, die had mij wel duidelijk maken. En ik wil dat het hoopvol best. Dat is toch een soort van groeiende wijsheid steeds beter wordt in het tackling van de problemen. Maar en dat gun ik die meer dan van harte. En dat zal ik wel lukken, maar ik had nog net jet of zo wat de oplossing zit of zo. Of ben ik nou te direct of te Maar bot dat weet ik net, want het is juist het spannende Ja. in het hele proces. Dat het gewoon totaal net wist hoe het rent en hoe het zal rennen. Ja. Ik heb in 2007 samen met een goede vriend van mij, dus Europaan wonen, een Europese prijs vragen. Dat was zo mijn doorbraak wezen. Want dat wie vroeger als je op universiteit zit en je zo'n prijs zou winnen, dan nou ja, zo'n je echt. Ja. Nou, dat is nooit west. Nou. En Begon daar al iets van teleurstelling? Of dat was van, hey, fuck, het rent toch gewoon zo'n tasje? ja, wat ik toen heel erg wist is dat je hoe belangrijk de rol van de opdrachtjouwer is. Maar als je een prijsvraag kiest een opdrachtjouwer net één op één voor die als persoon. En omdat het echt een procesmaker ingist, is het juist heel belangrijk als opdrachtjouwer, architect, dat het klikt en dat je elkaar snappen en dat je elkaar bewegen om op een hoger niveau te gaan functioneren. Ja. Dit wie een anonieme prijsvraag. Dus die opdrachtjouwer die, ja, ten eerste koos de jury voor het ontwerp. Maar de opdrachtjouwer wie helemaal net zo enthousiast door het ontwerp. En vervolgens moest ik 4 uur met een opdrachtjouwer werken die eigenlijk van tevoren net zo zitten zien. Ja. Dat is weer een heel moeilijk proces. Ja. Dat is nou maar Lon van Taal wel een beetje oors, want die prijsvraag is net anoniem en de opdrachtjouwer zit zelf ik in de jury. Dat is ook fijn. Ja. Maar het winnen van een prijsvraag kan zo volle betekenen dat het eigenlijk net wist hinnig is. Had ik de grote kans dat ik Lon van Taal net win. Het zijn 6 kandidaten. Maar ik heb er wel een heel goed gevoel hoor. Het is wel heel naar. Dan kist alleen nog maar verliezen. Van die gevoel. Maar toch kan dat, ja. Maar dan is het weer ontanalyseren wat zeg maar de moeilijkheid is. En Ja. dat was de hele nacht. En dat was heel goed. Maar ik weet Maar- dus maar nooit nog net waar gaat het heen. Dat weet je net. Ik weet net waar ik voor een jelly steen. Ik weet net waar ik voor een hier steen. Ja. Ik weet helemaal net. Nou. Ik heb niet een vaste baan, maar een vast inkomen. Nou. Het is elke maand weer afwachten wat ik binnen sprokkel. Nou.
En in het begin is dat heel moeilijk, want daar was heel onzeker van. Maar op een gegeven moment krijg ik vertrouwen erin dat dat gewoon goed komt. Ja. Dat vind ik... Maar op een gegeven moment had ik in de gaten kregen dat het nooit vanzelf goed komt. Dat dingen nooit dat in ieder geval net gauw uit hunzelf samen gewoon als er komt net een dag dat het ook maar eens wekker wordt en dat het wonder is geschied. Wat is het wonder? Nou, dat alles opgelost is. Nee. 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 Maar ja, dan moet je ook niet voor dit leven kiezen. Nee. En dat zou ik alle jonge mensen aan willen raden die architect willen worden. Het is een soort met topsport. En er mag heel volle verlitten. Maar als het winst, dan is het gewoon een grandioos gevoel. Ja. Dus ja. Maar die topsporter die verliest ik vaker. Ja. En dat zit dan dat er een wint. Ja. En dat ook. Ja. Maar je moet er echt 100% voor gaan. Ja. Want anders dan bereik je net het nu, anders dan helst het net. Nee. Nee. Ja. En wanneer is het slagen? Dat ik een gebouw maken heb of een landschap of en dat gaat steeds beter. Dat ik zo uitvoerd word zoals ik bedacht heb. En het kan heel lied zijn en heel druk, maar dat het goed functioneert. En de gebouwen die tot nou dat het hast, die voldoen aan het. Omdat. Perfectie. Nee. Oh. Nee. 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 Er is op een of andere manier toch iets, vaak krijgt iets in de uitvoering net helemaal Hoort dat net goed. altijd? Hoort dat net altijd? Nou, ik hoop dat ik, dat is weer wel leuk. Ik zeg laatst een interview met Quentin Tarantino, die filmmaker. En die zei van heel veel regisseurs kunnen net naar hun film zien, want dan zullen ze wel net goed is gaan. Ja. Dus dacht ik, ja, fuck, dat architect en ik wel. Ja. En toen dacht ik, ja, ik hoop dat ik dat op een gegeven moment, dat ik een gebouw heb, maar dat is niet overwegend hoor. Maar. Maar dat ik een gebouw heb waar ik gewoon heel erg van genieten kan. Dat ik denk van, ja, dit is een goed slag. Heel eerlijk zijn, het mijn inzending van taal die potentie. Het zit er, alle gelaagdheid zit er hele mooie dingen in het ontwerp nou. Dus ja, dat zou echt gek wezen. Had ik dat zou winnen, dan zou ik dat kunnen laten zien door dat gebouw. Ja. Ja. Dat, Ja. En, ja, En het zit dan in het centrum op overal. van de stad, Ja. in het centrum van de provincie. Ja, Best. Ziel en zaligheid in je haast. ja. Ja, dat zou echt... Ja, maar wat ik gewoon het allerbelangrijkste vind, en zo vind ik, nogmaals, net beslist dat er een gebouw staat wat ik ontworpen heb. Maar dat er iets staat wat bijdraagt aan het beter functioneren van het Oude Hoogstkerkhof. Ja. En daar gaat het mij eigenlijk om. Ja. Maar ja, je moet te blijven dromen, hè? We hebben vannacht net een protte droomd. Nee. Nee. Waarom net? Wat vallen meer over problemen en Ja. zwierige en moeilijkheden Ja. die we winnen moesten. Ja,
Nou, laten Maar we dan dat- nog even door de dromen Dat hebben. prachtige visioen, dat gaan we dan het hoorn nemen. Nee. Nee. Nou ja, Nou, toch wel daar niet. luidt de rol van Bert van Leeuwen. En daar luidt de rol van het oude Houtse Kerkhof. Ja. En er zijn nog wat dromen voor de Waadzee heen. Dat we de donkerte hier kunnen bewaren. Of misschien nog donker kunnen maken. Ja. Dat is ook heel goed voor de mensen en de vogels en oororganismen. Ja. Dus ja, dat zijn wel dromen waar we van vast kunnen houden. Ja. Ja. Maar die hele dromerij en street zit in het teken van het longenskip uiteindelijk. Daar komt iedere keer weer op uit. Ja. Dat is wel heel groot eigenlijk, hè? Ja. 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 Maar... Ja. Ik ken... Ja, ik ken niet zo heel veel materialistische dromen. of Nee, maar zo. nee, je kan net nee, oké, maar je kan wel introspectiever dromen. Dat het meer over jezelf gaat in plaats van over de... Dat droomt eigenlijk over de kosmos. Best wel een kosmos. Best wel wat in bewerkstelliging wordt. Maar dat is een soort van extern idealisme. Maar dat is geen intern... ja, het helst het uit jezelf waait dat Ja. het daarheen gaat. Ja. Maar het gaat daarom en bij die en het gaat net daarom. Nee. Ja. Ik heb niet zoveel te wensen. Nee? Ik ben heel gelukkig. Ja, nee, dat moet je grotere doelen stellen. Ja. Oh, maar ja. Oh, prachtig. En een beetje de zonsopgang. Oh ja? Nou, toch? Ja. Zuster? Ja. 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 Maar we moeten een kwartier wachten voordat we op echt joggen. Maar het is toch echt heel mooi, hè? Het droeg van ons op het water. Dat vond ik altijd heel erg fantastisch. Ja. Is dat een lieve boordje? Altijd maar afwachten hoe die... En het moment dat het droeg valt, of hoe die het gaat lezen. Of hij net op een gultje lijkt of op een bultje. Zodat het heel nageschreven in die bed lijst of zo. Gaat ze zelf in een boord? Net meer, maar ik hier wel Ja? een woord, ja. Ja. Als een boord nodig. Ik heb ooit wel weer een boord nodig. Ja, zie je, een lepelaar. Weet ik toevallig. Levelback, ja. Een lepelbak. Ja. Maar dan is het nou even zonder. Ja, dat klinkt wel zo Ja. bot, hè? Een lepelbak. Mm. Maar dan is het nou zonder een boord. Zonder die rust van die golven en die... Ja? Ja, want ik weet ik wat het inhoudt. Om dan denk ik te ver winnen. En, Ja. Ja, en ik weet ja. Dus ik hou ook heel erg van hysterie. En het hebben van hinder. Dat vind ik echt. Nou ja, dat ik zo heel graag wel weer een hinder willen. Ja, hè? Maar dat... Op Ik ieder moment... totaal niet bij die posten of zo. Nee? Nee, ik snap het wel vanwege die achtergrond als dat zo is. Dus dat Ja. is natuurlijk in. Maar op een of andere manier vind ik dat helemaal net bij die posten. Nee? Nee. Nee. Oh, nou echt, dat vind ik geweldig. En Ja? vooral een eigen hinder, dat ik kist beleren en dat ik op een hoger niveau, dat ik samenspelletjes krijgen en dat ik, nou ja, echt, ja, dat vertrouwen in elkaar en dat is echt mooie dingen maar is doen. Dat vind ik echt geweldig. Maar Ja? het ben gewoon, als net dat ik alles wegcijfer met mijn werk, maar het is toch... ben al je van die allesomvattende hobby's. Als je een boord hebt, Ja. dan heb je altijd het gevoel, ik maak maar die boord vet. Ja. Als je een hinder hebt, dan is het altijd het gevoel van, Ja. ik maak naar het hinder daar. Ja. En dat juist heel veel
Ja, de benauwdheid. Van, Dus dan zijn keuzes die je onze mondjes nou dan. En ik eens leven naar zo worden. En zet bij Polen in de auto. Ja, dat had je net al je aan boord had natuurlijk. Nee. Dat soort dingen. Maak eens dat net met mij. Nee. Nee. Nou ja, dan hebben we veel momenten. Ja. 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 Ja, ik ben 2 jaar lang ben ik met een vriend van mij terug IJsland reisd. En ik maak dit simmer mooi naar Lapland. Wauw. Dus ja, dan mag ik mij mooi rijden. Nou, dat vind ik leuk. En dus ja. Ja, dan had je geen boord meer nodig. Nee. En je hinder. Nee. Nee, en, ja, die natuur is zo overweldigend. Ja. Ik heb wel het gevoel dat er ooit wel weer eens een boord komt. Ja, hè? Ja. Dat, maar dan ging ik er helemaal voor. In wat voor zin? Nou, gewoon een hele simmer. Ja, ja, ja. Ja, dat was dan hem hier en dan als het die nog, dan denk je het even voor doen. Nee. Dat ook? Nee. Is beter een keer een simmer een boord huren. Ja. Ja. Hij komt correct boven die meer hem haast uit. Maar heb ik nog een slotmuziekje uit ziekje? Ja, ik heb wel. Het is, ja, ik ken nog. Hoe laat hebben wij? Dat zou je worden. Het is nou 4 voor jou, zou je. Mm. Wat is de muziek Nou, die deze nacht zo typeert dat hij nou nog even gedraaid moet worden? ja, eigenlijk alles wat ik mooi noem heb ik net draait. Alleen Moon Safari van Nou, Nina Simone, is die boven ons ouders? Ik had die Nina. Wisten ze nou dat die manager, die Nina Simone, destijds ontzettend geholpen had in Nederlander, dat hij in Friesland went? Nee? Ja, die went in Wise. Echt hier? Ja. Gerrit de Bruin. Ja. Nee, wist ik niet. Is kind. Een keer. Ik weet wel dat ze al volgens mij in Rotterdam in eenzaamheid gestorven is, toch? Ja. Ja. Maar hij zat een rotleven gewoon. Ja. Dan zie je altijd gedoe en gedonder. Nou ja. Dat ligt wel een beetje op die. Wat? Een rotleven? Gedoe en gedonder met andere mensen. Ja. Nee, dat mag ik net zeggen. Dat is flauw. Ja. Oké. Ik denk niet rotleven? Nee. En ik Helemaal niet. nooit, en nooit gedoe en gedonder, ik. Ik stap er wat in. Oké, dan lees ik even nog komen. Vies toch net leuk dit, hè? Maar ik heb wel. Ah. Zo leuk. Even zien hoe ik het nou denk. Oh ja, zo is het. Als ik het heel erg vind, dan ren ik eruit en dan ga ik boeten sinds opkomst. Ja, ja? Ja, oké. En als ik het mooi vind, dan blijf ik steken. Ja. Prima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zou je net met me willen ruilen? Maar jij? Ja? In je leven? Ja? Ik zou het kennen. Zou je net kennen? Nee. Formidable. Wat ik ken net. Tu étais formidable, j'étais formidable. Ik ken net zo mooi die dingen bezig wezen zoals jij dat wist. Nee? Nee, ik denk het net. Ik denk het net. Tu étais formidable. En ik ken het net zo losletten zoals dat kist, denk ik. Maar, Nous étions formidables. nee, ik weet het net. Oh bébé. Nee, ik ben introverter of meer intern gericht of zo. Bij Dijk gaat het al keer om die, Depuis hier, putain. nou ja, die kosmos, zeg maar. En dan denk je het bij mij minder om. Ik show dat wel en ik houd me ook wel bezig en ik wil er ook wel wat aan doen. Maar uiteindelijk is het bij mij meer om... Ik kan correct zo enthousiast worden, of meer, of misschien wel, over een soort van intern fictief verhaal, wat ik gewoon een heel mooi verhaal vind. Ja. En dat had dan niks mooi. Dus hoeft net voor iets maatschappelijks te bewegen of zo. Dus ik zou nooit, denk ik,
zaken in die dingen steken en als dat er niet zit. Ik kan me net voorstellen. Nee. Maar wij zijn gewoon heel verschillend. In die dingen. Verschrikkelijk leuk. verschil. Ja. Oh, tu t'es regardé, tu te crois beau, Ja. que tu t'es marié, mais c'est qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. Si tu veux, je lui dis, comme ça c'est réglé. Et au petit aussi, enfin si vous en avez, attends 3 ans, c'est Ik neem een heel lichte vous koffie. verrez si c'est formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hé petite, oh pardon, tu sais dans la vie, y'a ni méchant ni gentil. Si maman est chiante, c'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit. Tiens, pourquoi t'es tout rouge? Maar reviens, gamin. Et qu'est-ce que vous Maar avez hier is een heerlijk eikenbak. comme un Ja? Ah oui, vous Ik kan het wel. Donnez-moi un peu de message. Ja, als het maar slipt en mij net op haar lippen sjoest, en heeft dat, dan gaat het goed. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Maar ik vond het wel leuk met hij vannacht. We gaan een mooi streepje weer achter uw cv zetten, toch? Sais-tu ce qu'il m'a dit, Bolo? Ja. Ou que son petit doigt lui dit, plutôt. Quand ce dernier se lève, c'est qu'une coquille de rêve est sortie de En ik vind het ook wel bewonderenswaardig hoe zo mooi zoveel energie in dat soort dingen toch iedere keer weer springt. En hoe zo net cynisch wordt. Wilt al op. Nee, maar door detecteert die dingen wel. Maar er zit net een cynische toon in volgens mij. Daar hangt het een beetje vanaf misschien hoe je cynisme definiëren, maar Je kan niet cynisch worden. nee. Het is gewoon één ding. Je kan niet cynisch worden. Nee. Maar een leuke cynische grap is nou wel leuk. Ja. Ja, maar je... Ja. Als je... Dan moet je ophouden. Maar dat, ja. Ja. Maar elke keer weer de energie vinden. En vasthouden aan je eigen ideeën. En de boel weer bij elkaar rapen en wat terug in. Nou, knap. Ja, hè. Ja. Ik heb ook wel eens minder dagen natuurlijk, maar... ja. Ach ja. Op een gegeven moment kijk ik niet meer waarom, hè. Als je één keer dit leven bent binnen, dan... Ze is in de voeken. Ja. Het is net meer... Nou, dan kist naar IJsland. ja. Naar Noorwegen. Ja. Ja. Dat is gewoon een lei. Nou. Ja. En die vrijheid hebben wij, hè. En dat is een heel groot gegeven. Dat wij die vrijheid hebben om te gaan en te staan waar we willen. Ja. De
wel ontzettend volle mensen die vrijheid net hebben. Met dit hier meer vluchtelingen op de wereld dan ooit, lees ik in deze dagen. Ja. En jou is geen ongeluk. En soms dan denk ik wel van waarom ben je zo bezig met de dingen waar je mee bezig bent, terwijl aan de andere kant de wereld in de bron zit. Dat is zo heel gek is dat. Ja. Ah ja. Tenzij je die twee weer om elkaar verknoop je, maar dan maken ze het nog wel groter en ingewikkelder. Ja. Maar, want ja. Maar de meesten die hier kwamen, 1500 Ierlien, uit Sleewijk-Holstein, die zich hier vestigden. Misschien winnen dat ik wel vluchtelingen. Dat weten we helemaal net. Nee. Misschien wint avonturiers. Misschien winnen we oorlog daar. En ben die mensen niet gewoon fut gaan, omdat we denken dat het gelukzoekers weer. Uiteindelijk ben je wel geen gelukzoekers. Ja, Echt? maar we weten net wat hun hierheen gebracht heeft. Nee. Dat is wel de basis van wie wij binnen ook. Ja. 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 Maar er is zo weinig land nog te ontdekken. Heel destijds weer gewoon, dan ging je maar in boord zien. Nou, en dan kwam het ergens om. Ja. Nou, Oerelwest komt de wennen in of zo. Dan is er naar Lapland. Ja, Ik is vast wel een plekje vinden. ja. IJsland. Nog een Nina Simonetje voor de laat, voor het eind. Ja. De mooiste. Oh, dat vind ik heel moeilijk. Ja? Ja. Nou, dan doe ik iets oors. Waarom? Dit is van een band. Dit is Intergalactic Lovers. Ja, ken ik. Ik kist die. Ja. Hier ken één nummer van hun. Is dat net de Asteroid... nee, of ben ik nog in de war? Ik ken één nummer van hen. Nou, ik heb ze zien bij Explore the North. Ja. Heb je dus Derek Nee, zien? maar ik weet dat ze daar spelen gaan. En daar... nou, ik vond haar echt geweldig, die zangeres. Ik zit nou in mijn hol in tussen te zieken van, wat is dat? En ik hoe zij optreden en vond ik prachtig. Nou, en vind ik wel leuk, dit nummer. Dat heet Islands. Dat is het laatste project, toch? Ja, Van Feel the Night. ja, Was toch nog wel mooist. ja. Dat heet Island. Ja. En dit is Islands. Mhm. Dus dit vind ik wel een mooi nummertje voor... dat is nummer 4. Oh. CD. Heel iets anders. Eindigen we toch nog een beetje vrolijk. Ja. Ja, die is leuk.
Ik vind dit een mooi laatste versje voor deze nacht. Ja? Ja. Ja. Ja, gaan we fijn de nacht uit zo. Ja? Mooi, ja leuk, echt. Nou, fijn. Moet ik helpen mijn haarwasje? Nee, want dat doe ik zelf nog niet eens. Oh, wat erg. Ik zet het mooi in de hel en op een of andere manier zit het mooi eens keer bij je. Ja? Ja. We gaan net een zoomer of zo om 6 uur, dus we moeten zelf tijd in de gaten houden. Maar we gaan nog 8 minuten. Dan moeten we eruit wijzen. Moet het eruit wijzen? Ja. Wat moet je doen dan? Oh, eruit is hak. Dan is er gewoon voet. Oké. Dan is hier gewoon waai. Maar ik squan dan. Jeetje. Wat gist we aan als die Ik waai ben is? helemaal net burg, joh. Nee? Echt net, toch? Komt van het powernapje. Ja. Nee, ik ben helderder als de vorige dagen om deze tijd. En dat maakt het mij bijna een beetje zwaar. En dan denk ik, oh jee, maar dan zo we sliepen kennen. Oh, jongen. Het is toch een probleem. Hey, hallo, ik moet nog 2 nachten. Laat eens meer weer uit. Ja. Ja? Nee, net uit, hè. Daar. Ja, nee, dat is een eufemisme. Laat eens meer gewoon uit. Hoe noemde ze dat? Vind je het stom had ik nou zeg dat ik me hartstikke zwaar gemaakt zou aan mogen sliepen kennen? Nou, ik hoop dat ze niet kan sliepen, omdat het zo indrukwekkend wie en zo bijzonder wie. Ik heb heel vaak als ik dan een lezing heb doen of zo, Ja. kom je thuis en dan zit je zo vol met adrenaline. Ja, oké, nou, maar dat is precies dit toch? Ja. Ja. Maar, wist je wat het even dwaal was? Nou? Even lekker kuieren of zo. Gewoon even langs de kust, even langs de zee. Wist je dat ik familie niet in heb? Nee? Ik ben net even net fit van middag. En ik moest hierheen rennen, want ik moest jou zoals hier wezen, want dan moest ik op radio. En we hadden hier zo'n verbinding. Ja? En dat liep een tier of fjouweren. En toen liep ik rennen hierheen. Dus ik denk, ik ging vast en dan ren ik even een blokje om. En dan ging ik even lekker, dat is goed. Dan ga ik lekker nog rennen. Maar toen verdwaal ik in de dun. Dus Echt, zie je? ik heb meer dan 12 uur onderwijs geweest en ik ga dit net hellen. Ja. Is de radio-uitzending net helpen? Ja, hoe de telefoon. Ik zei, bel je me maar op de telefoon, want ik kan deze studio net meer vinden. Oh, wat erg. Nou, wel leuk. Mooi dan. Dat is toch fijn? Dat Ja. is gewoon nog een keer verdwalen. Maar dan was het ook wel, misschien is het helemaal eens een gek idee om een extra eentje erin straks. Ja. Again, denk ik eraan. Ja, hè? Ja. En dan uit, of is het op Op de Startenmelk. camping? Op een camping. En hoe lang blijft dat? Ik heb wel ooien mooi, dus we moeten doen maar even de echte ooien tracteren. Van morgen Maar die morgen. was net mooi bij Brom gaan. Nee. Die mag hier blijven. Ja, met mijn ooikes. En dit, van welke hen ben deze? Van Estelle, Ja? van Foekje. Hoe schaft u dat? Nou ja, dan gok ik een beetje. Van Nelson. Ja? eh, Echte meisjesnaam? Ja. Ja? van Blondie. En er zijn nog meer mannennamen. En Karel. Ja. En dat laat een ene hen altijd witte en dan worden altijd beige? Ja. meer? Ja, dat hing het Oké. van de kleur van de lellen af, volgens mij. Oh? Hm. Ik is een mooi bakken. Ik dacht, ik is wel mooi met waarom nemen. Als ik dat nou witten hier, dan heb ik natuurlijk niet eens deze eikens bakt. Had Ja, ik toch maar- op de valreep weer een misser maken. Maar op dat dat, is van Janne Wietske en van die Noordengast. Ja. En dan kun je steeds, dat ben Aikes uit Mantrum. Oh, ik- Had je een cd dat ik wil hellen? Ja. Oké. En die misschien op stap ik nou. Ik ging net zeggen dat je in 3 minuten alles ongelukken moest en kleren maar moest. Nou ja. Ik luister. Dat is nou steen we hebben 3 minuten niks te doen. Wij net doen ze, hè? Nee, is dat verwachten? Nee, ik heb verwacht dat we zo'n school. Maar
Nou, we dat de volgende keer. Maar douche op Neil Young vond ik net mooi, vind ik. Nee, dat is weer. En douche op Nina Simone, was dat wel eens dus? Ik moeilijk. Ja. Ja, ik doe ze wel op Nina Simone. Ja? Ja. Op. Nou, die mooi. Ben ik klaar. Hoe lang hebben we nog? 3 minuten. Nog 3 minuten. Ja joh, wat zit dat op? Zit je nog nooit bij me en dan begin je te klagen dat die laatste 3 minuten te drijven ben. Ja. En je s'avonds sliepen als het op stad de melk best? Of best al extra, dat is dan gewoon terug helft? Nou, Ik zou wel wat trok in de herrie. Ja? Doe net? ja. Zo viel het nou wel. Ik weet net hoe het in jelle hoeken viel of hoe een hoerke. Maar op dit moment viel het wel eens terug in. Ja. Ja, ja, ja. Dan probeer hem te sliepen. En dan, ik hoop dat het mooi waar wordt. Hoe lang bleef je? 4 uur boord. Oh, alleen een jood. Ja. Ah, oké. Maar om nou naar huis te gaan, daar ging ik net zo zin in. Lekker in duimpannen lezen straks. Ja, dat is het idee. Dat is het idee. Ik jou die goede kans. Dat het Ja. slag het. Ja. En het net te bevolkt wordt. Maar, Hij staat dus op It's a good day to have a good day. ik kan wel ophangen. Ik ga hem net mooi naar, maar hij lag hier bij alle interieurobjecten.